Het is 20 augustus 2026 en de ringrijliefhebber weet dan genoeg. De derde donderdag van augustus betekent de belangrijkste wedstrijd van het jaar. Het Zeeuws kampioenschap ringrijden vandaag op het Molenwater in Middelburg. Vanmorgen begonnen 175 rijders met één droom, namelijk Zeeuws kampioen worden. En daarvan zijn er nu nog 17 over die straks gaan proberen om ook echt die grote eretitel in de wacht te gaan slepen. Wie het gaat worden is natuurlijk de grote vraag. Er zitten nog 14 mannen en 3 vrouwen in de strijd. En die gaan straks op steeds kleinere ringen proberen te steken. En uiteindelijk wordt dan bekend wie er Zeeuws kampioen wordt. We hebben hier achter ons ook nog straks ringrijden te zien. Want er wordt nu gestreden om het beeldje van koningin Beatrix. Maar ja, dat is al beslist tenminste. De eerste prijs daarvan is al beslist. Want die is gewonnen door Jordan Franke. En dat is een opvallende en verrassende winnaar. Hij wordt hier gefeliciteerd. Naast mij heel deze uitzending staat Koen Minderhout. Ook oud-winnaar van het beeldje van Beatrix. En ook tweevoudig Zeeuws kampioen. Ja Koen, Jordan Franke, had jij die opgeschreven van tevoren? Nee, absoluut niet. Absoluut een grote verrassing. En is dat dan ook misschien het mooie van dit kampioenschap, dat het zo kan lopen? Dit is ringrijden zoals het is. Ja, jij bent een grote naam in het Zeeuwse ringrijden. Dat is moeilijk om zelf te zeggen, daarom zeg ik het maar. Want je bent tweevoudig Zeeuws kampioen, 2011 en 2014. Kun jij vertellen wat dat doet met iemand, Zeeuws kampioen worden? Ja, dat is natuurlijk fantastisch. Vandaag is de wedstrijd waar het voor ringrijden om draait. Je rijdt een heel jaar, maar er is eigenlijk maar één wedstrijd waar je top wil zijn. En als dat kan, dan wil je Zeeuws kampioen worden. Ja. En als dat dan lukt, ja, dat is dan fantastisch. Ja, want wij kennen elkaar al heel ons leven. We zaten samen op de basisschool. Ik weet dat jij vroeger al door je baantje langs je huis aan het rennen was om ringen te steken. Ja, is dan al eigenlijk een droom op die leeftijd al om ooit Zeeuws kampioen te worden? Absoluut, absoluut. Er was maar één doel. Constant nabootsen bij de ring lopen, hoe het in Middelburg zou gaan. Totdat het zover is. Ja, nu doe je niet meer mee. Waarom eigenlijk niet meer? Maar ik heb wat last van fysieke klachten in mijn heup. Dus ik zit niet zo lekker meer op mijn paard. Nee, en is dat dan jammer op dagen als vandaag of heb je dat wel achter je gelaten? Nou, dat doet altijd nog pijn. Als je hier 's ochtends komt, dan denk je ja, hier had ik moeten zijn. Want we zijn hier al een aantal uur natuurlijk. We lopen hier rond. De sfeer is gemoedelijk. Het weer valt 100% mee. Ja, het is genieten vandaag hè? Maar dat is ook ringrijden. Er doen 175 mee vandaag. Uiteindelijk zijn er straks 17 die echt gaan strijden voor het Zeeuws kampioenschap. En die andere 158, ja, die hebben ook een gezellige dag. En dat hoort ook bij het ringrijden. Ja, nou zullen mensen denken van die strijd om het beeldje is toch gestreden. Wat gebeurt er nu dan nog? Maar er wordt nog verder gekampt nu hè? Dat klopt. Er zijn in totaal 13 bekers te verrijden, ook in Middelburg. En ja, de eerste is nu beslist. En nu gaan ze terug voor beker 2 tot en met 12. Ja, en dat is heel bijzonder hè. Want normaal hoop je natuurlijk dat de beslissing op het eind valt. Maar nu is die heel erg vroeg. Dat klopt. En dat is ook ringrijden. Als je voorop rijdt en je steekt als enigste in, ja, dan heb je de hoofdprijs. Ja. Dan kan het snel beslissen. En die Jordan Franke deed dat op een ring van 10 mm. Dat is ongelooflijk klap natuurlijk. Hij levert de ultieme prestatie. In één keer het rijtje af, inclusief die 10 mm. Ja, dan verdien je het. Ja, dan ben je natuurlijk blij. Ja, het is hier ontzettend druk, ook rond de baan. En veel mensen die staan hier te genieten. Thuis zijn er ook veel mensen aan het kijken, weet ik al. Maar we willen natuurlijk ook weten hoe die sfeer nou langs die baan is. En daarom loopt Mark Rijk hier rond om die sfeer een beetje te proeven. Mark, zit de sfeer er al een beetje in hier op het Molenwater? Ja, zeker. Want we staan hier bij een box waar de paarden staan. Ja, en als je hier qua mensen een rondje kijkt, het is familie, het zijn vrienden. Het zijn natuurlijk ook gewoon dagjesmensen die gewoon gezellig even naar Middelburg komen om te kijken. En het zijn natuurlijk heel veel rijders die of eruit liggen of misschien straks nog wel komen. En wat je ook al merkt, de mensen in ieder geval, de rijders die er al uit liggen, die genieten bijvoorbeeld van een biertje. En we hebben net hier zo, iets verder hebben we meegemaakt. Die winnaar in ieder geval van dat beeldje. En wat voor emotie daar dan loskomt. Het is fantastisch om te zien. Hier in de baan en naast de baan. Er gebeurt genoeg. Nog alles opmakend natuurlijk na dat Zeeuws kampioenschap. Ja, want het was de bedoeling dat dat rond 6 uur zou beginnen, die kamp. Maar nu moeten er dus nog 11 bekers vergeven worden, Koen. Dus dat gaat nog wel wat later worden, denk ik, hè? Ik ga er geen tijdsindicatie voor geven, maar dat kan nog heel lang duren. Ja, heel lang, een half uur.
of kan in een kwartier beslist zijn. Ja, het is eigenlijk niks van te zeggen, want het gaat erom, als er één steekt en de ander mist, dan is het beslist. En blijven ze allebei raken of allebei missen, dan kan het langer gaan duren. Dan blijf je op en neer gaan, net zolang tot er 1 overblijft. En dat kan best eens even duren. Ik noemde het al in de intro, 17 mannen en vrouwen gaan straks meedoen. Hen gaan we natuurlijk straks nog uitgebreid bespreken van wie zijn dat dan. Maar er zijn natuurlijk ook altijd tegenvallers, mensen die het niet gehaald hebben. Wie staat er bovenaan jouw lijstje van mensen die jij zeker in die kamp had verwacht? Ja, toch wel Rick Eckhart. Eigenlijk wel bovenaan. Hè. Ook hier al een paar keer 2 keer Zeeuws kampioen geweest. En ja, dan zie je hem vroeg in de ochtend al missen. Ja, dan denk je toch, daar hadden we niet op gerekend. We waren er en dat lukt natuurlijk bijna nooit. Maar we waren bij een van de missers, want hij heeft er 2 gemist van Rick Eckhart. Laten we even kijken hoe dat ging. Want hij baalde daar natuurlijk als een stekker van. Dat hij juist vandaag, terwijl hij bijna nooit mist, wel miste. Oh, jongens toch. Kut zo. Nou, dan kan gelijk papa bellen en dan kan hij de trailer halen. Gelijk papa bellen en de trailer halen. Ja, dat is balen met hoofdletter B, hè? Ja, dit is zo herkenbaar. Ik heb het zelf ook 2 keer gehad. En de liefste doe je het hek open en ben je weg. Ja, hij is tweevoudig Zeeuws kampioen. Jij bent dat ook. Jullie steken zonder veel moeite ringen van 20 mm. 14 en 10 lukt zelfs ook. En nu mist hij 38 2 keer. Hoe kan dat, vraag ik me dan af. Ja, dat is ook het ringrijden, zeg maar. Het is aan het einde van de dag de kleine ringen. Maar het is een hele dag die 38 mm steken. En er gebeurt een heleboel op zo'n dag. Maar het is elke keer weer die focus pakken en weer die concentratie. En zoals we altijd zeggen, er zit meer ruimte naast de ring dan erin. Ja, nee, dat is zeker waar. Maar het is ook gewoon, je gaat door verschillende emoties heen door die dag, denk ik. Hè? Want ik zag bijvoorbeeld vanmorgen vroeg Corrie Jansen, ook oud-winnaar van het beeldje. Ja, die miste de allereerste. Dan ga je toch door de grond, hè? Ja, wij zeggen dan, rij je een hele dag achteraan. Maar ja, dat neem je een hele dag mee. En dan weet je dat je voor het Zeeuws kampioenschap gewoon klaar bent. Ja, want voor het Zeeuws kampioenschap is het 30 van de 30 steken, dan mag je meedoen. En de bekers waar het nu om gaat, dan moet je de laatste 15 beurten voor raaksteken. Dat klopt. Dus je hebt dan na de eerste misser heb je 14 beurten om te oefenen. En dan moet je er weer wezen. Ja. Zijn mensen misschien die voor het eerst ringrijden kijken en die niet precies de regels weten. En daarom zetten we die even voor je op een rijtje, zodat je straks die kamp goed kan volgen. Ringrijden. Het lijkt zo simpel. Een paard, een lans en een ring. Maar geloof me, zo makkelijk is het niet. De ringrijder rijdt in galop op zijn paard over de baan. Halverwege die baan hangt een metalen ring. Die ring moet hij zien te pakken met zijn lans. En lukt dat, dan neemt hij die ring aan zijn lans mee en krijgt hij een punt. Iedere deelnemer mag dat 30 keer proberen op een ring van 38 mm. Wie na 30 beurten de meeste ringen heeft gestoken, staat bovenaan. Maar er zijn vaak meerdere deelnemers die alle ringen steken. En dan komt het spannendste deel van de dag, de finale. Ofwel, de kamp. Vanaf dat moment is het eigenlijk één grote afvalrace. Raak je hem, dan blijf je in de strijd, maar mis je hem, dan lig je eruit. De druk wordt groter en de ring steeds kleiner. 38 mm, 32, 26, 20... 14 en de allerkleinste, de 10 mm. Eitje toch. Uiteindelijk moet er 1 iemand overblijven. En die persoon mag zich een jaar lang Zeeuws kampioen ringrijden noemen. Ik zou Simone alvast opschrijven als favoriet voor volgend jaar, want die zit er helemaal in, konden we zien. We hadden het net al over die Jordan Franke, die verrassende winnaar van dat beeldje van koningin Beatrix. En hij staat nu bij collega Mark Rijk. Ja, dat klopt inderdaad. Jordan Franke samen met zijn vader. Ja, Jordan, finale van ZK haalde je niet. Maar dan mag je hiervoor en steek je hem als enige. Ja, onverwacht. Meer kan ik niet zeggen. Ja, want je staat niet op bij de favorieten, noem maar op. Maar je doet het wel. Nee, ja, het is mijn eerste wedstrijd van het jaar. Dus ja. Dat komt dan helemaal onverwacht. Ja, het komt heel onverwacht, ja. Maar mijn vader heeft hem ooit gewonnen en dan vind ik het extra mooi om hem ook een keer gewonnen te hebben. Papa, ik zie die trots op uw gezicht. Enorm trots. Niet normaal. Wat doet dat met een ringrijder? Ja, je staat daar te trillen op je benen als de laatste moeten komen. En dat is zo euforisch, dat is geweldig. En vooral als je hem zelf gewonnen hebt en je zoon wint hem daarna. Dat is niet normaal. Kan je nou aan je zoon uitleggen wat dat nou het komende jaar wat dat nou betekent?
Nou ja, heel veel geld verdienen met tv-optredens. Nee, maar wat voor gevoel, word je daar altijd op aangesproken? Ja, goed, ze weten allemaal dat je een keer gewonnen hebt of wat ook. En verder moet je ervan genieten, echt genieten. Jo, dan was het een droom voor je om dat beeldje ooit eens te pakken? Ja, dat is wel de mooiste prijs in het ringrijden. Dat sowieso. Voor jou wel? Ja, ik had altijd wel gedacht, als ik een keer iets zou mogen winnen vandaag, dan is het wel het beeldje. Ja. Je flesje bier heb je net weggezet, maar dan ga je wel op proosten van straks geen finale. Papa heeft het biertje hier zo beneden van. Finale niet meer te rijden, dus ik kan lekker een biertje gaan drinken. Je gaat terecht. We moeten nog wel de baan opruimen straks, dus een beetje nuchter blijven, dat is wel de bedoeling. Maar komt hier nog een feestje vanavond alvast? Ja, we gaan nog even naar het plaatselijke café en dan gaan we lekker een biertje drinken. Geniet er ontzettend. Dankjewel, kom helemaal goed. Jordan Franke, de winnaar dus van het beeldje van Beatrix. Ja, geweldig die blijdschap natuurlijk. Kijk, de moeder komt ook nog even in beeld. Die willen we natuurlijk ook nog even gezien hebben. Die is minstens zo trots. Jordan Franke, zijn eerste wedstrijd van het jaar, zegt hij. En dan gelijk winnen. Ja, Koen, hij zegt het is voor mij de mooiste prijs in het ringrijden. Dat is het van oudsher ook altijd wel geweest. Alleen nu wint dat Zeeuws kampioenschap steeds meer terrein, hè, de afgelopen jaren. Absoluut, absoluut. Het is 19 jaar geleden, heeft het natuurlijk de naam Zeeuws kampioenschap gekregen. En dat heeft deze prijs wel een enorme boost gegeven. Daarvoor was de prijs ook echt zeker wel gewaardeerd in de ringrijwereld. Maar met dat Zeeuws kampioenschap is er toch een stukje publiciteit bijgekomen. Ja, wat het toch wat extra op naar een hoger niveau gebracht heeft. Ja, want de Zeeuws kampioen is eigenlijk de dagwinnaar, wat vroeger de dagwinnaar was. En die prijs heeft meerdere namen ook gehad door de jaren heen, hè? Klopt. Deze was in het verleden vaak gekoppeld aan de voorzitter van onze vereniging. We hadden de Brassenbeker, we hadden de Simon Laus trofee. Allemaal mensen die het voorzitterschap van onze vereniging bekleed hebben. En dat is nu het Zeeuws kampioenschap geworden. Ja, want dat beeldje winnen is natuurlijk ontzettend moeilijk en knap. Maar ja, de echte winnaar is natuurlijk degene die ook door de dag heen 30 van de 30 heeft gestoken. En dat heeft deze Jordan Franke niet gedaan. Klopt. Eigenlijk de prestatie van de Zeeuws kampioen is natuurlijk eigenlijk misschien toch wel beter. Het zou zomaar kunnen dat Jordan 16 van de 30 ringen gestoken heeft. Maar wel de laatste 15. Ja, dat is niet zo, maar het zou in theorie kunnen. In theorie kunnen, ja. Sinds dat Zeeuws kampioenschap bestaat, 19e keer is dit dus, heeft er één iemand 7 keer gewonnen. Dan heb ik het over Sebastiaan Sturm uit Gapingen. Ja, dat is echt, dat is een beetje de Phil Taylor van de dart ongeveer dan, hè? Ja, dat klopt. Bas is natuurlijk inderdaad, Bas voor ons, echt wel de man van het Zeeuws kampioenschap. Als je natuurlijk in 19 jaar tijd 7 keer kan winnen, ja, dat is buitengewoon. Ja, en vandaag zit hij er weer bij in de kamp. Geen enkele verrassing voor jou? Geen verrassing, nee, eigenlijk niet. Als je erop moet gaan schrijven, dan is hij van de eerste die op staat. Ja, dus maakt hij vandaag kans op zijn 8e titel. Dat zou wat zijn. Collega Mark Rijk, ook hij weer, is bij hem langs geweest om eens te kijken hoe hij deze dag heeft voorbereid. Als ik de filmpjes nu terugkijk, dan komt er nog steeds kippenvel op de armen. Sebastiaan Sturm, 7 keer Zeeuws kampioen in 11 jaar tijd. Niemand deed het vaker dan de ringrijder uit Gapingen. Jarenlang was hij de man die iedereen wilde kloppen. Ik was een klein ventje van een jaar of ik denk 2. Dat ik al thuis met een PVC-pijpje door de tuin ging om ringen te steken. En ringrijden, dat is het altijd geweest. Op het Zeeuws kampioenschap begint iedereen weer op nul. Oude titels en jaren ervaring helpen, maar geven geen garantie. Want op het Molenwater win je niet alleen met een goed paard en uren training. Ik denk dat 70-80% toch tussen je oren zit. Sturm ziet dat het veld steeds sterker wordt. Er zijn meer favorieten bijgekomen en winst of verlies ligt dichter bij elkaar. Steek je hem wel, dan ben je misschien kampioen. En steek je hem niet, dan ben je misschien wel 6e, 7e, 8e. Ja. Het verschil is zo klein. Pieken op het juiste moment. Het is voor Sebastiaan een van de mooiste aspecten van de sport. Het moment dat je bijvoorbeeld zo'n kleinste 10 mm steekt, ja, dat geeft zo'n kick. Ja, dat is een gevoel, gelukkig ken ik het. Al is het al wat jaartjes geleden, Sturm denkt nog altijd mee te kunnen doen voor die prestigieuze titel. Ik denk echt dat ik het nog wel kan, ja. Ik denk dat ik het nog wel kan. Daar eindigt hij mee. Nou, dit zijn beelden van vandaag. En tot nu toe heeft hij laten zien dat hij het nog steeds kan. Sebastiaan Sturm, dit is een van de 30 ringen die hij heeft gestoken. Is het bij Sebastiaan Sturm, Koen, wat jou betreft ook het gevolg van pieken op het juiste moment? Of was hij ook door het jaar heen bij alle andere wedstrijden in die periode zo dominant?
Ik denk dat tekent Sebastian ook wel, denk ik, op het juiste moment te staan. En dat onderscheidt natuurlijk toch ook wel de winnaar van de hele goede rijder, als ik het zo mag zeggen. Als we hier vandaag starten, dan zijn er misschien tussen de 30 en de 40 rijders die hier 30 van de 30 kunnen steken. Maar je moet het hier vandaag doen. We beginnen al op de 30 van de 30 en vervolgens in de kamp. En dan moet je toch een winnaar zijn om dan echt tot het gaatje te gaan. Ja, en zijn er ook mensen die uitkijken naar deze dag en er beter van worden en waarbij het andersom werkt? Die zullen er ongetwijfeld zijn. Ongetwijfeld. Ja, want er zijn mensen waarbij dit extra spanning meebrengt en waardoor het dan misschien wel minder gaat. De spanning kan een misschien verlammende werking hebben, maar kan ook zeker een versterkende werking hebben. Ik denk dat er ook mensen zijn die het echt wel een beetje nodig hebben. Ja. Die echt die motivatie van die wedstrijd echt nodig hebben. Vorig jaar hadden we de eerste vrouwelijke winnaar hier. Dat was Julia Kruk. Had jij dat vorig jaar voor mogelijk gehouden, dat dat zou kunnen? Ja, voor mogelijk gehouden. Ik had het niet direct in beeld, zal ik eerlijk zeggen. We hebben vorig jaar een jubileumjaar gehad waarin we een prognose af mochten geven voor de kampioenen. Ik denk dat er weinig mensen Julia Kruk opgeschreven hadden bij het Zeeuws-kampioenschap. Ja, en hoe mooi is het voor de sport dat zij het wel deed? Ja, dat is fantastisch. Dat is fantastisch dat een eerste dame dat waar kan maken. Ja. En wel verdiend, laten we eerlijk zijn, want het is gewoon een toprijder. Dit jaar doet ze niet mee, helaas. En we kunnen misschien even aan haar gaan vragen waarom dat is. Want ik zie er over jouw schouder komen. Julia, kom even tussen ons in staan. Welkom. Als ik zeg augustus vorig jaar, wat zeg jij dan? Ja, dat was geweldig. Ja, zeker. Dat is misschien wel een van de mooiste dagen in je leven? Ja, dat behoort er zeker toe. Ja. Want Koen zegt, ik had er eerlijk gezegd van tevoren niet op het favorietenlijstje staan toen. Had jij jezelf toen op het favorietenlijstje staan? Ja. Ik had die dag wel echt in mijn agenda gezet dat ik het ging doen. En heb je dat ook nodig om te kunnen winnen, denk jij? Dat als iemand hier naartoe komt en denkt, kan niet winnen, win je ook niet? Nee, absoluut. Als je daar met die mentaliteit ga je hem niet winnen. Je moet er echt zelf in geloven. En dat doel voor ogen hebben en niet voor minder gaan. En dan pak je het. Nou had je hier natuurlijk kunnen staan omdat je bijvoorbeeld de 3e en de 18e ring had gemist en niet meer in actie hoefde te komen. Maar de reden is anders. Jij kan vandaag je titel niet verdedigen. Waarom is dat? Ik heb eerder dit jaar een blessure opgelopen en daar ben ik nog van aan het herstellen. Dus, En dat is balen, toch? Ja, zeker. Maar ik moet zeggen, ik geniet er eigenlijk niet minder om vandaag. Nee. Want je hebt ook nog zussen die meedoen? Ja, die hebben vandaag ook meegereden. Ja, zullen we even kijken hoe jij dat beleeft, zo'n beurt van jouw zus? Want dat hebben we ook in beeld gebracht. Kijk, daar sta je, langs de baan. En daar komt ze. Ja, ik ben echt super trots op mijn zussen. Hebben ze het goed gedaan? Ja, naar de omstandigheden die er momenteel zijn, hebben ze het zeker goed gedaan. Ja. Maar we zien ze niet meer terug straks. We zien ze vandaag in baan 1 niet meer terug, nee. Hoe kijk jij naar het vervolg van je carrière? Wil je hier volgend jaar weer staan of is dat afwachten of dat gaat lukken? Nee, daar ga ik wel voor hoor. Ja, zeker. Ik hoop hier volgend jaar zeker wel weer gewoon te zijn. Ja, absoluut. Dus stond jij eerder deze week, gisteren om precies te zijn, zat jij bij ons in de radiostudio in de Zeeuwse Kamer. Toen werd ook benoemd door Sandra van der Vreugde, onze commentator van vandaag, ook van dat jij een voorbeeld bent voor die vrouwen en meiden omdat je hebt gewonnen. Heb je dat ook gemerkt het afgelopen jaar, dat het zo werkt? Ja, ik heb echt goede prestaties gezien bij de meiden. Ik weet niet of dat natuurlijk meespeelt, maar ik denk wel dat de meiden, de vrouwen meer het geloof hebben dat het kan. En met die zelfzekerheid misschien ook wel op paard stappen. En als ik vandaag zie hoeveel vrouwen er meerijden in de baan en hoeveel er dus ook al een beker gaan winnen, ben ik super trots. Dan denk ik, ja, echt vet. En er zijn er straks ook nog 3 in de kamp om het Zeeuws kampioenschap, dus je kan een vrouwelijke opvolger krijgen. Zeker, ja, ik hoop het. Ik ga voor ze juichen, zeker. Heel goed, dankjewel voor je komst hier even in de studio en veel plezier nog. Julia Kruk, ja, Koen, dat is natuurlijk ook als je ziet, ze spat van beeld af. Zulke voorbeelden zoek je ook in het ringrijden. Ja, dat is natuurlijk een fantastisch uithangbord voor het ringrijden. En kijk, die beleving die ze ook heeft op het moment dat ze langs de kant staat. Dat tekent ook weer het ringrijden. Je hoeft niet altijd onderdeel uit te maken van die 17 die hier strijden om het Zeeuws kampioenschap. Om toch die saamhorigheid die je beleeft op zo'n dag, dat is ringrijden. Ja, we hadden het net over leeftijd. Jij zegt, ik ben een beetje geblesseerd, maar er zijn er die nog veel ouder zijn dan jij, die nog altijd meedoen. En er zijn er ook die veel ouder zijn dan jij en nog op hoog niveau meedoen, toch? Zeker, absoluut. Absoluut. Er zijn erbij die weten van gaan stoppen. Ja. Die gaan door en die kunnen het ook. Ja, dat is ieder voor zich natuurlijk. En zijn er dan ook 60-plussers, ik noem Krijn Koppolsen, die vandaag nog kunnen winnen? Krijn moet je nooit doorstrepen, nooit. Want als ik zeg aan jou vraag wie is Krijn Koppolsen, wat zeg jij dan? Ja, dat is de ringrijder van de laatste decennia. Een icoon, ja, hier zien we hem.
nog altijd fanatiek juichen nadat hij heeft gestoken. En hij heeft er ook 30, dus we gaan hem straks in die kamp ook terugzien. Maar we gaan hem eerst even nader aan je voorstellen, want ook bij hem zijn we op een trainingsdag langs geweest. Krijn Koppolse. Goed zo. In het Zeeuwse ringrijden zijn er kampioenen, talenten en veel winnaars. En Krijn Koppolse, door velen de godfather van de sport genoemd. Ja, dat is mooi, als ze dat zeggen natuurlijk. Ik weet niet of ik daar zelf altijd zo mee bezig ben, maar ik ben meer mee het perfectioneren bezig geweest, altijd. Bijvoorbeeld naar het perfecte ringrijpaard. Koppolse zocht jaren naar het dier wat hem het beste naar de ring bracht. Ze moeten juist paraat staan, zou ik maar zeggen. Ik wil graag dat het actief is. En niet dat een zo naar de baan komt en dat er dan een galopje komt, zou ik maar zeggen. Dat kan ik niet goed. Koppolse keek verder dan het traditionele Belgische trekpaard. Hij zocht naar kruisingen met vuur, zoals met Arabisch bloed. En als Krijn iets probeert, kijkt de ringrijwereld vanzelf mee. Ja, dat denk ik wel, ja. Maar goed, dat is ook niet erg natuurlijk. Want er zijn in de loop der jaren wel meerdere die als gekrussen ben. Het zoeken naar die perfectie bracht Koppolse grote prijzen. Maar vraag hem wat het meest is blijven hangen, dan noemt hij geen beker. Wat of mij altijd bij zou blijven, dat is niet zozeer een prijs. Maar dat is eigenlijk altijd de handdruk van mijn vader. En dat hij dan ook zo trots was. Dat vond ik echt geweldig, ja. Dat is eigenlijk de kroon wel op alles wel voor mij. Misschien zit juist daar de grootheid van Krijn Koppolse. Niet alleen in de prijzen of in zijn paardenkennis, maar in de liefde voor een sport die hij al een leven lang probeert te perfectioneren. 100% quality Zeeuw staat op zijn shirt. Nou, daar is geen woord aan gelogen, begrijp ik wel. Hij heeft het over de paarden, hè, en over het kruisen daarvan. Ik denk altijd, ja, hand-oogcoördinatie is het belangrijkste. En vergeet soms wel eens dat er ook nog een levend dier onder zit. Want het belang van het paard moeten we niet onderschatten. Als die niet galoppeert, dan steek je geen ring. En daar gaat het om. En zeker hier, de kleinere ringen, dan is het samenstel tussen de rijder en paard superbelangrijk. Ja, en is Krijn Koppolse daar iemand in die dat heel erg serieus neemt? Ik zou zeggen een meester. Je ziet hem net ook bezig in het filmpje wat we net zagen. De communicatie met de paarden, de rust die hij overbrengt. Ja, dat is misschien wel het geheim van zijn succes. Ja, nu weet ik dat jij ook al een leven lang elke dag volle bak met paarden bezig bent en dat probeert te perfectioneren. Ben jij dan ook iemand die zich stoort aan mensen die dat misschien minder doen en alleen maar belangrijk vinden dat ze die ring meenemen? Ik stoor me daar niet aan, want dat is ook een onderdeel van het ringrijden. Hè? Ik bedoel, die mensen die komen hier om de sport te beoefenen en die doen dat op hun manier. En niemand zal het ooit op dezelfde manier doen. Dus daar is ook ruimte voor. Ja. En ik stoor me daar zeker niet aan. Denk je wel dat het een plus is als je het wel doet en hebt? Ik denk wel dat je er verder mee komt. Dus ik bedoel, kijk, als het erop aankomt, dan denk ik dat je, hoe meer je getraind bent, hoe verder op je komt. Ja. Jouw broer, Martijn, gaan we straks ook zien in de kamp. Is dat ook een voorbeeld van iemand die de hele dagen mee bezig is? Nee, dat is het andere uiterste, denk ik. Ja, zoals zij dan zeggen, een echte ringrijder. Ja. Beter dan met een stokpaard misschien. Maar hij heeft nu een supergoed paard. En dat klikt heel erg. En daardoor presteert hij super. Ja, en hoe is het voor jou dan dat hij straks ook mee mag doen en de 30 van de 30 heeft? Want het is natuurlijk hier, hoe je het ook bent of keert, echt ook wel een familiegebeuren. Hè? Maar ook met andere families. Ja, absoluut. Ja, het is natuurlijk een extraatje voor mij dat hij straks hier nog ten tonele komt. En hartstikke mooi om te zien. Dus het maakt me super trots. En hij maakt ook kans, want alle 17 maken kans wat jou betreft? Ja, hij maakt absoluut kans. Kijk, die 17 die straks aan de start zijn, dat zijn allemaal toppers. En die hebben allemaal een goede dag, want dan steek je geen 30 van de 30. En het zal heel moeilijk te voorspellen zijn wie van die 17 met de titel aan de haal gaat. Ja, er zijn natuurlijk ook altijd verrassingen. Er is er één wel heel erg groot vandaag, een meisje van 16 jaar. Ja, absoluut, absoluut. Ja, als je bij de boekmakers geld hebt gezet, dat was je binnen geweest. Ja, Carlijn Geelhoed. Ja, 16 jaar jong. Hij doet slechts 4 jaar mee met het ringrijden en steekt vandaag voor de eerste keer in de loopbaan 30 van de 30. Ja, een mooi moment is er niet. Ja, en dat is toch ook mooi voor het ringrijden van de toekomst. Dat dit de meiden en jongens zijn van 16 jaar die het dus ook al kunnen. Absoluut, absoluut. En dit moet ook een stimulans zijn voor de jongens en meisjes die meegedaan hebben van dezelfde leeftijd. Om te zien dat het wel gewoon kan. En dat je gewoon mee kan doen om de prijzen. Ja, was je ook al zo goed op je 16e? 16e weet ik niet, maar het zal er een beetje tegenaan gezeten hebben. Oké.
Eén tegenvaller, een andere van vandaag, die we nog niet hadden besproken, is Tristan de Visser. We hebben Tristan ook in aanloop naar vandaag gevolgd. En hem hadden we ook in de kamp verwacht. Maar dat is niet zo. En waar dat dan ligt, kan die hopelijk nu vertellen aan collega Mark Rijk. Inderdaad, Tristan de Visser hebben wij gevolgd vooraf. Je concentreerde blik, dat was hij altijd. En het ging hartstikke goed, Tristan. Tot beurt 29. De voorlaatste? Ja, de voorlaatste, ja. Klopt. En dan? Ja, mis. Even een momentje van verzwakking. Het ging heel lekker de hele dag eigenlijk. En net even er niet bij. En ja, tegen het ringetje en mis, helaas. Je zei eigenlijk nog tegen iemand, het gaat eigenlijk te makkelijk vandaag. Ja, dat klopt, ja. Soms heb je het wel eens, dan gaat het heel lekker en dan mis je net even dat laatste stukje scherpte. Ik kan eigenlijk soms gaan beter een dag hebben dat je er echt voor moet werken voor elke ring. Dan ben je veel meer erbij als dat het lekker gaat. Maar ja, zo'n dag was vandaag en dan loopt het helaas heel zo af. Je lacht in ieder geval. Ik heb je ook daarna gezien. Het is toch wel even een momentje van... Ja, zeker. Je baalt er even van, absoluut. Kijk, je bent zo ver. Je moet er nog 2 en als je dan je voorlaatste mist, ja, dan is dat heel zuur. En dan weet je ook dat het gelijk klaar is. Maar het hoort erbij. Slikken, doorgaan en nu genieten van een prachtige kamp. En dat is dan ook weer mooi als die andere mannen hier zien strijden. En je maat zit er dan bij. Ja, dat vind ik ook prachtig. Dan sta ik met kippenvel. Maar kan je nou leren van zo'n moment, van zo'n, misschien wat je mee kan nemen naar het volgend jaar? Ja, zeker. Kijk, je weet van tevoren, weet je zelf ook dat je 30 keer scherp moet wezen. Dan heb je op zo'n moment, dan heb je het even. En ja, natuurlijk leer je daarvan, maar dat ga je nog eens een keer hebben. En net wat ik zeg, slikken en doorgaan. Ja, Tristan, een paar jaar geleden zat jij er heel dichtbij. 2 rijders voor je die je miste. En als jij hem had gestoken, dan had je Zeeuws kampioen geweest. Ja, klopt, ja. Absoluut. Dat zal vandaag niet gebeuren. Nee, want ik zag je net aan de overkant al. Je bent er echt van aan genieten van de kamp. Een lekkere biertje in je handen met je vrienden. Juist, ja zeker. Daar kan ik ook van genieten. Kijk, natuurlijk, je wilt er zelf bij zijn. Dat is makkelijk zat. Maar net wat ik zeg, het is niet zo. Je slikt je door, gaat door. En hier lekker genieten van de kamp met mijn maats. En van die andere mannen genieten. En dat vind ik ook mooi. Nou ben jij ook een beetje aan het kijken natuurlijk nu. Ben je een beetje favoriet voor jezelf? Nou, ik zal eerlijk zijn. Ik heb net even mijn paard naar huis gebracht. Die zit lekker in de wei. Dus ik heb even een groot deel van de kamp gemist. Kijk, er zitten genoeg favorieten hierbij. En die mannen die 30 van de 30 zeker, ze kunnen het allemaal. Dus wat mij betreft ligt het veld open. En we gaan het mooi beleven wie of dat gaat winnen. En volgend jaar? Ja, dan gaan we weer opnieuw aan de start en dan gaan we het weer proberen. Absoluut. Zegt hij met een glimlach? Ja, zeker. Absoluut. Want die hou je? Absoluut. Zeker te weten. Tristan de Visser, komend uit Oostkapelle, maar rijdend voor Domburg. Ja, helaas. Je ziet het. Het ene moment, je kan erbij zijn of niet. 29 van de 30. En ja, dat betekent dus dat hij er niet bij is voor de bekers. En dus ook niet voor het Zeeuws kampioenschap. De 29e ring Miss Koen, dat is een nachtmerrie, hè? Ja, net hadden we het even over de eerste ring missen. Maar ja, als je dan moet kiezen, zou ik liever de eerste doen. Dan kun je ze heel de dag al een beetje verwerken. Daarom, dit is wel heel zuur. Er waren allerlei weersverwachtingen richting vandaag. Er werden onweer afgegeven op een gegeven moment. Harde regen, nu schijnt de zon hartstikke hard. Staat wel een beetje wind. Wat vind je van de omstandigheden? Ja, kijk, de zon die heeft in mijn zin niet zo heel veel invloed op de wedstrijd. De wind kan wel spelbreker zijn. En we merken het hier net ook als we staan. Dan komt hij toch in één keer wat vlagerig voorbij. En ja, dan kan je wel eens een beetje pech hebben natuurlijk als je net onderweg bent en op die kleine ringen. Ja, dat maakt het niet makkelijker. Want de bus gaat bewegen? En je lans. Er komt toch wat druk op de lans. Je hebt hem vast. En als de wind erop valt, ja, dan kan hij toch alle kanten op gaan. Ja, maar hebben bijvoorbeeld ook brildragers met angst en beven naar de verwachte regen gekeken? Werkt het ook zo? Angst en beven weet ik niet. Ik heb zelf nooit met bril gereden, dus dat weet ik niet. Maar ik denk dat je zeker niet het voorbeeld bent als je brildragend bent en het regent. Ja. Dat gaat toch op. Ja, je zou bijna aan ruitwissers moeten gaan denken. Ja. In aanloop naar dit Zeeuws kampioenschap hebben we bij Omroep Zeeland een serie gemaakt met 3 deelnemers die hele goede vrienden van elkaar zijn. Gijs, Bram en Rick. Nou, Rick hebben we al even gezien, die miste en die wilde naar huis. Maar die andere 2 zitten er nog wel bij. Laten we Gijs als eerste pakken. Wat verwacht jij nog van hem vandaag? Want hij heeft een ander paard dan normaal, hè? Gijs heeft inderdaad een ander paard. Normaal rijdt hij op zijn trekpaard Geertje. Maar hij heeft een veulentje aan de voet op dit moment. En hij mist net een beetje de power die hij graag heeft. Dus nu heeft hij het dressuurpaard van zijn moeder gepakt. En voor de oplettende kijker, 1 oog heeft dat paard maar. Klopt. Maar kan uitstekend functioneren met 1 oog. En we hebben hem vanmiddag even gesproken en het voelde heel goed.
Dus hij heeft vertrouwen. Dus ik ben heel benieuwd hoe ver hij gaat komen. Ja, hoefsmid van beroep, dan ben je er echt hele dagen mee bezig. Hè? Echte paardenman. En dat zie je ook hoe je hem heel dag ziet rijden. Dat gevoel zit er gewoon in. En die voelen elkaar fantastisch aan. Ja, en die derde vriend uit dat groepje is dan Bram. En dat is een importzeeuw. Bram is onze Brabander, hè? Ja, fantastisch verhaal natuurlijk. Geboren en getogen in Tilburg en dan deze kant op gekomen. Ja, en dan nu op zijn eigen Sophie. Van het jaar, vorig jaar gekocht. Helemaal klaargemaakt voor dat ringrijden. Nu staat hij er. Een fantastisch verhaal. Ja, ik krijg kippenvel van als ik eerlijk ben. Als ik dat vertel. Ja, vind ik echt mooi. En dat is een Brabander, want we willen toch uiteindelijk ook. Ja, ik vind het hier in Zeeland prachtig. Maar ik snap eigenlijk ook niet zo goed dat ringrijden niet wat breder populair is. Want het is toch hartstikke spannend om er naar te kijken en het te volgen. Ja, en wat daar de reden van is, dat zou ik niet durven zeggen. Maar goed. Misschien vaker op tv brengen. Nou, misschien is het een eerste stap. Wie weet. Dat is waar. Want straks gaan we natuurlijk prachtige beelden zien van die kamp. Als er straks om het Zeeuws kampioenschap gestreden wordt. En ja, dat is echt die kleine ringen. Dat is echt concentreren, precies zijn en echt zorgen dat die bus precies naar je zin hangt. Hè? Ja, dat klopt. Zelf had ik altijd dat ik denk, die bus probeer je zo goed mogelijk te houden. Maar het is met name de focus. Je moet je afsluiten voor alles wat gebeurt hier zo. En er is maar één ding dat telt. En dan zelf had ik het altijd. Ik bedoel, je moet commando's geven aan je paard. Dat paard moet weten van oké, het moet gebeuren. En dan is maar één ding dat telt en dat is die ring pakken. Ja, nu was de bedoeling dat het hier tussen 6 en 6:15 ongeveer zou beginnen. Nou, het is nu 6:15 geweest en ze zitten nog vol in de kamp voor de bekers. Wat doet dat met je als rijder die straks voor dat Zeeuws kampioenschap moet gaan rijden en hier niet in actie komt? Want dan zit er best veel tijd tussen voordat je weer mag rijden. Dat klopt. Dat is, daar gaat iedereen verschillend mee om, denk ik. Hè. Ik bedoel, de ene die pakt, er zijn hier zoveel bekenden, die pakt een praatje. En de ander pakt een momentje voor zichzelf, trekt zich even terug en hij probeert die focus te houden. Even ontspanning tussendoor. Ja, dat is echt gewoon even wat je zelf je goed bij voelt. Hoe deed jij dat vroeger? Ja, ik had toch altijd wel wat afzondering, zeg maar. Ik was nooit helemaal alleen, maar ook niet in de meute, zeg maar. Nee, niet in de biertent op je schouder geslagen worden. Nee, want dan word je afgeleid van het doel van die dag. Uiteraard, het gaat toch om focus en ik bedoel, je moet ook weer terug in die focus komen. Dus mijn advies zou zijn, ga daar niet te ver uit. Nee. Als we kijken naar de vrouwen. We hebben Carlijn natuurlijk al gezien, die 16-jarige verrassing. Maar er zijn er nog twee en eentje is ook bestuurslid. Hebben wij ook in de organisatie richting dit evenement veel mee te maken gehad. Toen zei zij nog tegen mij, ik ga foto's maken bij de kamp. Maar Noor Vader gaat geen foto's maken. Noor Vader doet gewoon mee. Dat worden selfies dan waarschijnlijk. Maar nee, dat is natuurlijk fantastisch. Hè. Noor heeft ook zeker een steentje bijgedragen als ZTV-bestuurslid aan deze voorbereiding en aan deze dag. En ja, ik denk dat dit een hele mooie beloning voor haar is om mee te strijden straks om die titel. Ja, dan zeggen wel eens mensen organiseren en meedoen gaan die samen. Maar zij bewijst vandaag wel in ieder geval een tegendeel. In de voorbereiding geloof ik daar wel in. Kijk, op de dag zelf moet je niet te veel romslomp hebben eromheen. En dan moet je ringen kunnen steken en dan kun je rijden. Maar de voorbereiding kan denk ik niet heel veel kwaad. Nee. Als wij over de camera heen kijken is daar de biertent. Die is lekker vol. Ik vraag me ook af of iedereen wel echt voor dat ringrijden komt. Want alles eromheen, die gezelligheid. Ja, dat hoort ook wel echt bij deze sport, hè? Absoluut. Je noemt het sport. Maar ik zou het breder willen trekken, zeg maar. Ik bedoel, voor niet iedereen is het sport. Het is echt het ringrijden. En wat we net al zeiden, zeg maar, het is ook de dag aan zich. Daar hoort een stukje saamhorigheid bij. Er komen hier ook mensen voor de gezelligheid. Er komen hier mensen voor de versiering. Het samen met je paard een hele dag op pad zijn. Ja, dat is gewoon een totale plaatje. En er doen niet voor niks 175 deelnemers mee vandaag. Hè? Ja, en denk jij dan dat een verslaggever als Mark Rijk in die meute ook wel een beetje opgevangen zal worden? Denk het wel, Zullen we eens even kijken of dat lukt, Mark? Of ik opgevangen word. Ik heb hier net een sinasje gekregen. Ik mocht ook al een biertje drinken. Want ik sta hier bij Kouderkerk en die hebben wel echt iets heel bijzonders wat gedaan. Want vertel even, jullie zitten hier bovenop een kar. Allemaal, wat zit er eigenlijk in? Laat eens zien. Ja, dit is een kar vol met drank. Trek hem eens naar boven. Dan gaat de kar... Boah. Ik tel daar 1, 2, 3. Ja, die kratjes zijn genoeg in ieder geval. Is dit ieder jaar bij jullie het geval? Ja, ieder jaar leg je wat in en dan kan je meedrinken van de kar. En dan hebben ze hiernaast ook nog de barbecue staan. Pardon? Sorry? Pardon, de barbecue ook nog? Ja, de barbecue ook nog. Die gaat tussen de middag aan. En met de kamp gaat die ook weer aan. We zullen eens even daar inderdaad, cameraman hier links even kijken, Sebastian. Ze zijn daar gewoon inderdaad, zijn ze bezig om met dat vlees. En dat ziet er echt hartstikke goed uit. Dan ga ik het gewoon nog, wat is jouw naam? Anneliesa. Anneliesa, waarom doen jullie dit allemaal zo, die gezelligheid er ook nog bij?
Nou ja, dit is eigenlijk van Koudekerken. Zelf rij ik niet bij Koudekerken, maar Wat? ik ben een beetje aanhang van Koudekerken, dus ik mag hier gaan meedoen. Kom jij wel van Koudekerken? Ja. Hoeveel hebben jullie er gestoken vandaag? Want als ik dit zo zie, dan denk ik, ja... Ik heb er 27 vandaag gestoken. Helaas 2 mis op de bekers. Maar ja, drinken overdag doe ik niet. Pas daarna als we klaar zijn. Het is echt pas, inderdaad, wanneer het over is, dan gaan de luiken open. Ja, dit luikje gaat heel de dag al open. Voor iedereen die wil. Maar er staat ook gewoon fris in. En ja, gewoon water. Alles staat erin. Alleen ja, s'avonds dan vloeit het bier toch wat harder. Die derde donderdag in augustus, hoe bijzonder is dat nou voor jou? Ja, ik vind het altijd geweldig. Ja, 6 banen vol met mensen die strijden om het Zeeuws kampioenschap. Om het beeldje van de koning, of de prinses ondertussen. Ja, mooier is het niet. Alleen ja, het is dan jammer dat je zelf niet mee mag rijden in die baan. Maar ja. Is dat eens gebeurd? Ja, ik heb 3 jaar geleden heb ik hier de 7e beker gewonnen. En ik denk dat ik een keer of 4, 5 mee heb mogen kampen hier in de baan. Hoe heb je toen gevierd? Is toen de kar helemaal leeg gegaan? Ik had toen een zeer bewogen dag, zeg maar. Ja, de dag ervoor had ik iets meegemaakt wat je liever niet mee wil maken. En dan moet je keuzes maken. Toen zei ik, nou, we gaan ervoor. Dus ik heb helaas toen 3 jaar geleden de dag ervoor mijn paard moeten laten inslapen waar ik de donderdag op zou rijden. En toen heb ik het paard van mijn vriend meegenomen. En ik denk, verstand op 0. Al steek ik die dag 1 ring, ik zie het wel. En toen kwam ik met de 7e beker thuis. Dus ja, dan een soort rollercoaster waar je in zit. Maar heel geweldig. Verdriet en vreugde op zo'n dag heel dicht bij elkaar. Ja, klopt. Ja, 's morgens heel veel tranen van verdriet en 's middags heel veel tranen van vreugde. Ja. We gaan niet weer veranderen, hè, vreugde? Sorry? We gaan weer gewoon veranderen naar vreugde, hè? Ja, nee, zeker, absoluut. Ja, ik heb nu een toppaard onder mijn kont zitten en daar geniet ik echt van. En ja, goed, mis is je eigen schuld, ben ik van. Ja, de band tussen dier en rijder Koen. Zij heeft dus een paard verloren destijds. Heb jij dat ook wel eens gehad? Dat je jarenlang goed gepresteerd hebt en toen moest wisselen bijvoorbeeld? Zeker. Mijn eerste paard was Comtesse. En ik denk dat ik er 7, 8 jaar op gereden heb. Echt ook hier successen op gehad. Ja, dan moet je daar een keer afscheid van nemen. En ik weet nog dat we ze weggebracht hebben. Dat was geen prettige rit. Ja, want die band is hecht, hè? Ja, zeker. En zeker als je dan toch, je bent daar misschien wel 10, 12 keer in het jaar voor ringrijden mee op pad, de hele dagen mee bezig. Ja, dat is onderdeel van je leven. Ja, straks is de kamp dus voor het Zeeuws kampioenschap. Die gaan wij dan niet becommentariëren. Maar daar hebben we dan collega Tom Druppers met naast hem Sandra van der Vreugde. Een echte ringrijkenner voor. En ik stel voor dat we alvast even bij hen gaan kijken. Want er is nu dus ook nog een kamp bezig voor lagere bekers. En die kan misschien wel fungeren als een soort uitleg voor wat we straks gaan doen. Sandra en Tom, genieten jullie daar een beetje? Ja, we zitten hier uitstekend, Jan-Jaap. En inderdaad, Sandra. Ja, geldt dit nou een beetje als ook een beetje de generale repetitie? Want kunnen wij de kijker even meenemen in waar we nu naar aan het kijken zijn? Ja, we zijn aan het kijken naar de kamp om de bekers 2 tot en met 7. Het beeldje van de koningin Beatrix is dus al gewonnen door Jordan Franke. De bekers 2 tot en met 7 zou ik zeker geen lagere bekers noemen. Want bekers 2 en 3 zijn ook koninklijke bekers. Dus die wil je echt wel graag winnen. En de laatste 6 die daar nou op bezig zijn, daarvan heeft nu net Sebastian Sturm, die oud-Zeeuws kampioen, ingestoken. En er komen er nog 3. Dit is bijvoorbeeld Bart Wezemer, Emiel Provoost en Martijn Minderhout. Dus dat zijn ook namen die we terug gaan zien straks in de kamp om het Zeeuws kampioenschap. Zeker. En dat geldt natuurlijk niet voor alle deelnemers op de bekerkamp, zoals al is uitgelegd. Maar een aantal zien we straks zeker weer terug. En die kunnen straks in één keer door, hè? Ja, die kunnen straks in één keer door, ja. En is dat nou ook nog iets wat een rol speelt? Want ze zijn echt al de hele dag bezig. Ja, het blijft natuurlijk toch een kwestie van je focus houden. En dat is hoe langer de dag duurt, hoe moeilijker het is. Hoe laat was jij hier vanochtend? 6:15. 6:15. Nou, dan wordt het voor jou ook een aardig lange dag. Hoe is het met de scherpte? Ja, goed. Ja. We kijken even naar Emiel Provoost. Een van de rijders die we zo meteen gaan zien op het Zeeuws kampioenschap. En hij mist. Alleen Sebastian Sturm heeft nu nog ingestoken van deze 6. Dus hij doet goede zaken. Hij heeft in ieder geval een koninklijke beker. En afhankelijk van wat Martijn doet, wordt dus dat de 2e of de 3e beker.
Ja, en dan zien we een heel klein ringetje hangen ook. Dat is denk ik de 10 mm. Hè? Dat is de kleinste die er is. Ja, dat is de kleinste ring die we hebben in het assortiment. Ze hebben nog wel eens op een kleinere geprobeerd, maar dat is eigenlijk geen doen. 10 mm is natuurlijk wel super klein. Dat is het formaat van het voormalige dubbeltje. Ja, dat is echt ongekend klein. Hè? Want ze zijn natuurlijk de hele dag zijn ze al bezig geweest in de baan. De rijders die we straks terug gaan zien, die hebben daar 30 van de 30 gestoken. Maar even voor het beeld, hoeveel kleiner is de ring waar nu Martijn Minderhout op afgaat? Ten opzichte van, die is een kwart van de originele ring ongeveer. Hè? 38 mm is de standaard wedstrijdring. En 10 mm is daar dus een kwart van. Kijk, dat betekent de misser van Martijn, die heeft dus de tweede beker gewonnen. Is ook een koninklijke beker. Weet even niet precies van welke... Nee, sommige dingen gaan zelfs jouw pet erboven, hè? Nou, we hebben even een stukje voorgeproefd en dan gaan we nu weer terug naar Jan-Jaap Corré en Koen Minderhout. De tweede beker dus voor Sebastiaan Sturm. Martijn miste net, die gaat dus weer verder kampen. Nu heeft Sebastiaan de tweede beker en even rust. Kan het dan helpen dat je zo'n kamp al achter de rug hebt? Helpen weet ik niet, maar het is wel lekker natuurlijk. Hè? Ik bedoel, kijk, een tweede, eigenlijk toch een koninklijke beker van Juliana, zoals we die dan noemen. Ja, dat is gewoon lekker om die in de kontzak te hebben als je straks het Zeeuws kampioenschap gaat rijden natuurlijk. Ik denk dat je daar op dat moment niet echt mee bezig bent. Maar stiekem heb je nu natuurlijk toch wel even iets wat van je afvalt. Waardoor je toch weer eventjes opnieuw op kunt laaien naar die Zeeuws kampioenschap. Ja, en Emiel Provoost zien we missen, Martijn Minderhout zien we missen. Ja, dat kan ook wel wat doen met de kamp van straks misschien, hè? Dat klopt. En we hebben natuurlijk ook wel rijders gehad die in de bekerkamp al vroeg misten. En een 20 mm al misten. Ja, wat doet dat dan? Want ja, het is natuurlijk ook een heel belangrijk mentaal aspect, hè? Ja. Je gaat het in je kopje zitten. We zeiden vroeger wel eens van als je 20 mist, dat moet eigenlijk niet mogen. Nee, maar wij stonden samen in Vlissingen en toen deed jij toch ook wel een beetje aan omdenken. Want toen zei jij, als je 2 keer die 20 mm hebt gemist als supergoeie rijder, ja, dan zal die de derde keer wel raak gaan. Want 3 keer missen doe je eigenlijk nooit. Ja, dat mag je eigenlijk wel verwachten. Dat mag je wel verwachten. Ja. Maar eigenlijk moet je het ook zover niet laten komen. Nee. Maar goed. Hoe is het eigenlijk om als familie op dit soort dagen op te trekken? Heb jij natuurlijk ook met Martijn gedaan. Bijvoorbeeld hier vandaag hebben we de broers Teun en Joost Dingemansen. Ja, die rijden in dezelfde baan, want zijn van dezelfde vereniging. Ja, hoe is dat om samen op te trekken op zo'n dag? Ja, ik denk dat dat ook weer een beetje bij het ringrijden hoort. Hè? Ik bedoel, het is natuurlijk nog een familiair gebeuren. En zeker als je dan samen met je broer toch ook op een bepaald niveau mee kan doen. Ja, je stuurt elkaar er toch ook wel stiekem naar een hoger niveau. Hè? Nog eens even een keer thuis oefenen, wat de jongens Dingemans natuurlijk ook doen. En ik denk dat het zeker een bijdrage levert uiteindelijk aan je prestatie. Ja, en dit was Teun, die heeft de 30 van de 30. Die mag straks dus meedoen. Ja. Maar Joost had jij opgeschreven als hele grote kanshebber. Maar die heeft gemist vandaag. Dat klopt. En ik zal uitleggen waarom ik dat gedaan had. Joost rijdt nu voor het 3e of 4e jaar op zijn paard. En je ziet dat het een hele steady combinatie is. En Teun is sinds vorig jaar op een nieuw paard. En ja, je ziet toch bij tijd en wijle dat die nog moeten wennen aan elkaar. En ja, dat kost hem dan wel eens een keer een ringetje. Ja, hier zagen we Joost nog steken, maar aan zijn gezicht zagen we al dat hij eerder op de dag gemist had. Want dat stond niet meer zo vrolijk. Ik hoorde Joost ook al zeggen, een beetje hetzelfde als Rick, van doe de touwtjes maar open, dan ben ik weg. Ja, dan ben je weg, ja. Wie nog niet weggaat is collega Mark Rijk, want die heeft de volgende gezelligheidsdieren opgezocht. Ja, als je mij vraagt om gezelligheid op te zoeken, dan maak ik hem ook goed af natuurlijk. Ik sta hier in de tent eigenlijk een meter of 50 van de baan af. En ja, het is natuurlijk zo, een heleboel rijders die zijn klaar. Die gaan lekker een biertje halen, maar het publiek en alles, kom hier zo lekker een biertje. Straks gaat muziek beginnen van Rien Dekker. En wie dat een beetje regelt is Serge. En dan denk ik meteen, Serge, jullie zijn van de ringrijdersvereniging. Ja, dat zou je inderdaad goed denken. Maar wij staan hier wel voor de ringrijdersvereniging. Wij zijn van de waterscouting, hier uit Middelburg. En eigenlijk gaan wij al sinds dag en dauw, zeg maar, jaren terug, staan wij hier elk jaar met de koek- en zopie-tent om iedereen van een drankje en een hapje te voorzien. Hoe leuk is het? Ja, wij vinden het heel leuk om te doen. Ja. Waarom? Nou, ten eerste, wij doen het allemaal vrijwillig. We zijn hier echt als vereniging. Iedereen die hier staat is eigenlijk burgerleiding. En normaal op zaterdag
begeleiden we onze kinderen, doen we spel en programma. En 1 dag in het jaar staan wij hier om met ons als begeleiding in te zetten, de koekjes Hopie te verkopen. En we zien eigenlijk iedereen gewoon heel blij met een lekker koud biertje, een koude cola en een lekker broodje warme worst. En dat is voor ons natuurlijk superleuk om te doen. En daarbij, de opbrengst is voor de groep. En daarmee kunnen we eigenlijk heel jaar onze vereniging weer steunen. Dus dat vinden we tof om te doen natuurlijk. Nou, als je heel goed kijkt zie je een paar ringrijders. Maar kijk je er wel naar op zo'n dag? Ja, nou ik moet zeggen, we hebben natuurlijk vrij druk hier in de tent. Een goed teken. Maar ik ben vanmiddag even een rondje over de banen gaan lopen. En toch even gaan kijken. Maar ja, je wil er wel wat van meemaken natuurlijk. Ik hoef jou niet te vragen of je ooit op een paard hebt gezeten. Want ik denk het niet. Ja, lang geleden. Vroeger wel, moet ik wel toegeven. Ja, zeker. Ja, dat wel. Maar ik heb niet erin gereden. Nee, dat niet. Tot hoe laat gaat dat hier vanavond door? Want de finales, het Zeeuws kampioenschap moet nog beginnen. Dan zijn jullie nog niet klaar, denk ik. Nee, klopt. Dat is altijd een verrassing. Het is net aan hoe goed de mannen en vrouwen hier de ringen steken. En dat kan wel eens tot wat later doorgaan. En dan gaan wij ook maar door, toch? Heel veel succes. Ja, dankjewel. Ja, het kan wel eens tot wat later doorgaan. Daar hebben wij inmiddels ook door. Want het duurt lang, de kamp om de bekers. En wie denkt dat dit troostprijzen zijn, heeft aan de ene kant een beetje gelijk. Maar mensen die nu rijden, zo'n 5e beker is toch ook prachtig om te winnen, toch? Als je weet dat 175 man meedoet. Ja, absoluut, absoluut. Ik bedoel, een beker pakken in Middelburg is een prijs. En of dat dan de 5e, de 8e of de 12e is, dat is gewoon iets waar je trots op mag zijn. Ja, dus iedereen die hier heeft een beker, dus dan kunnen we ook loodjes trekken. Maar dat doen ze niet. Ze gaan er gewoon verder. Dat gaan we niet doen. We gaan er gewoon verder. Wij gaan terug naar de favorietenlijst. Want we hebben er 17 en we hebben ze zeker nog niet allemaal besproken. Laten we de 3e vrouw erbij pakken, die jij toch ook wel verrassend vond, hè? Absoluut. Helene, afgelopen zaterdag op de dorpswedstrijd van Gapingen op Sandenburg. Ook een volle bak, 25. Daarmee kwam ze eigenlijk weer een beetje in mijn picture. 2 jaar geleden had ze hier de 12e beker in 2024. Dus toen was ze ook wel bij, maar niet met een volle bak volgens mij. Ja, een mooie verrassing zou ik willen zeggen. Ja. Ik ben heel benieuwd wat ze kan. Ja, en ik denk dan, zij is vrij klein, zij is iel. Voor iedereen hangt die ring op dezelfde hoogte. Voor iedereen zijn de omstandigheden hetzelfde. Kan iedereen even goed bij de ring? Moeten er niet verschillende hoogtes zijn? Hoe zit dat? Nee, in principe niet. Kijk, de ring hangt op dezelfde hoogte voor iedereen. En dat is aan jezelf om daar dan de ideale situatie bij te zoeken. Ja, de hoogte van je paard ook bijvoorbeeld. Bijvoorbeeld, hè, de ene zegt dan doe mij een groot paard en dan heb ik goed zicht. De ander zegt doe maar een klein paardje, ja, dan doe ik het beter op. Ja, dat is voor iedere rijder verschillend. Ja, en hoe hou je je paard gedurende zo'n dag in de gaten? Want sommigen hebben kleine meisjes die erop passen, die vinden dat geweldig. Ja. Maar je moet natuurlijk ook zelf opletten of het allemaal goed gaat met je paard, toch? Zeker, zeker. Paarden zijn het over het algemeen wel gewend natuurlijk, zo'n ringrijwedstrijd. En die weten wat er gevraagd wordt. Maar die oppasjes zijn natuurlijk, dat is goud waard voor een rijder. En die hebben natuurlijk ook een topdag. Ja. Ik kan me dat ook nog wel herinneren. Ze gaan mee van tot laat in de kamp. En ze blijven erop zitten vasthouden. Ja, ze zijn helemaal één met de paard. Ja, een tientje en een frietje en dan heb je een mooie dag. Ik weet niet of je daar tegenwoordig nog mee wegkomt, maar in mijn tijd wel. Ja, want dan sta je daar. Jij stond er dan ook gewoon de hele dag, vanaf het begin tot het eind stond je bij die paarden op te passen? Nee, dat niet. En, in het begin wel zelf. Zelf heb ik het ook wel gedaan. Ik was er dan wel wat minder fanatiek in. Maar zo beginnen we eigenlijk allemaal. En kijk, nu toevallig in beeld zien we de Zeeuws kampioen ringlopen. Oh! Teun Bonen. Teun Bonen, dus die kunnen we opschrijven voor de komende jaren. Zijn naam zou ik zeker noteren en onthouden. Ja, want er wordt dus ook een Zeeuws kampioenschap ringlopen gehouden. Dat klopt. Daar zijn we eigenlijk ik meen uit mijn hoofd 15 jaar geleden mee gestart tijdens de jubileum. Ja, dat is uitgegroeid tot een groot succes. En daar hebben we heel veel jonge deelnemers ondertussen. Het is tot 12 jaar geloof ik, hè? De ringloop is voor kinderen tot 12 jaar. Maar daar hebben heel veel rijders ook meegedaan die we nu terugzien in de baan. En dat zijn rijders uit familie van ringrijders, maar ook mensen die niks met ringrijden hadden. En dat maakt het wel superleuk. Ja, want je doet dat natuurlijk als kind, omdat dan paard nog een beetje gevaarlijk is. Maar we kunnen. Is het al zover? Gaan we naar het Zeeuws kampioenschap? Ja, wij staan natuurlijk met de rug naar de baan. Oh, we gaan naar Mark. Oh, ik dacht de kamp is voorbij. Maar Mark Rijk heeft iemand bij zich. Nou, laten we daar gaan kijken. Gaan wij zo verder over dat ring lopen. Ja, want ik sta hier bij een van die meisjes die echt waar je hoed voor afneemt. Fine was het. Jij staat hier al vanaf vanochtend. Hoe laat? 8 uur. Als paardenmeisje hier op het paard te passen. Ja, dat klopt. Waarom doe je dat? Nou, ik vind het gewoon hartstikke leuke dieren. En
Ja, ik wil later ook zelf ring steken, dus dan moet je natuurlijk wel een beetje weten hoe het werkt. Hoe oud ben je? Vanaf je 12e mag het volgens mij, hè? Ja, ik ben nu 14. Je mag al? Ja. Ga je al meedoen? Nou, ik woon in Woerden, dus het is een beetje lastig. In Woerden? Hoe kom je dan hier zo? Op vakantie. En is het de eerste keer dat je het hier ziet? Nee, ik doe dit al vanaf dat ik 5 ben of zo. En kom je dan speciaal, worden vakanties hierop afgestemd? Ja, dat ook. Ja? Ja. Maar vooral ook omdat het ook gewoon leuk is met mijn familie en zo, mijn campingvrienden. Maar ik doe het ook voor dit. Want toen jij dit de eerste keer zag, wat dacht jij toen? Ja, geweldig. Dit wil ik ook doen. Ja. Ja. Dus iedere keer teruggekomen, heb je het ook al geoefend, het ringsteken? Nee, dat nog niet, maar ik wil het wel doen. Ja, en hoe ga je dat? Dus later kom je misschien wel vaker meer richting Zeeland? Ja, ik wil er ook laten wonen, dus dat, ja. Je gaat verhuizen van Woerden naar Zeeland? Nou, ik zou het wel willen. Echt? Ja. Wat leuk. Hé, maar wie staat er naast je? Op wie pas jij heel de dag? Selena. En Selena, van wie is die? Dat weet ik even niet, want ik pas er nu alleen op... Oh, sorry. Ik pas er nu alleen op omdat mijn andere paard, die ik dus eerst verzorgde, die ging niet kampen. Maar ik wou natuurlijk nog wel bij de paarden blijven. Dus dan ging ik kijken of ik nog een paard kon verzorgen. En toen kwam ik deze terecht. Ik hoor net dat het winnende paard van het beeldje is van zojuist. Ja, dat klopt. Daar mag jij gewoon bij staan. Ja, echt heel leuk. Wat bijzonder. En moet blijven staan inderdaad, was straks dan nog, natuurlijk nog. Ja. Wat leuk. Nou, dus misschien zien we jou wel gewoon over 15 jaar hier zo op het Zeeuws kampioenschap. Ja, hopelijk. Zou ik wel leuk vinden. Heel veel succes. Dankjewel. Dan ben je er wel mee bezig als je helemaal uit Woerden naar hier komt om op dat paard te passen. Ja, we hadden het over dat ringlopen, Koen. Zijn er nou ook nog volwassen ringrijders die dat ook nog doen om te oefenen? Of heeft dat geen zin meer eigenlijk? Of het zin heeft, weet ik niet, maar er zijn er die het doen. Toevallig net noemden we Cor even, die de eerste ring gemist had. Hij zei tegen me, ik heb er alles aan gedaan, Koen. Ik heb er zelfs nog gelopen van de week. Ja, Cor gaat toch 60 jaar. Ja, petje af dat je dat dan nog doet. Of het helpt, ik vraag het me af. Ja. Laten we de volgende favoriet erbij pakken, want we hebben toch de tijd. Ook een oud winnaar volgens mij, Emiel Provoost. Heeft wat mindere jaren gehad, maar zit nu weer in de lift geloof ik. Hè? Hoe zit dat? Dat klopt. Ja, Emiel heeft in 2019 gewonnen. Dat was tegen mij. Ja, dat was een kamp van uitzonderlijk niveau. Hij stak 5 keer 10 mm achter elkaar. Ja, ik deed slechts 4 keer. En Emiel heeft afscheid moeten nemen van zijn paard. Waarin hij echt, ja, dat was een gouden combinatie. En heeft best wel behoorlijk moeten wennen aan zijn nieuwe paard. En dat heeft hem ook wel een paar optredens gekost her en der. Ja, omdat je dan gewoon denkt van, ja, ik moet eerst nog trainen, want nu heeft het nog geen zin, want nu kan ik nog niet presteren hoe ik wil. Ja, maar ook op de wedstrijden. Wel gewoon op wedstrijd gaan, maar dan de beslissende momenten net dat ringetje laten hangen, waardoor je eigenlijk de finales mist. Ja, 2019 zei je, hij 5 keer 10 mm, jij 4 keer. Dus dat is 9 van de 10 keer op het allerkleinste ringetje samen raak. Ja, dat was fantastisch. Ja, het is nooit leuk om te verliezen, maar zo was het natuurlijk fantastisch. Ja, dat vergeet je nooit meer. En toen, hij is nu nog een jonge kerel, dus toen was hij helemaal een jonge kerel. Het was exact 10 jaar nadat zijn vader Zeeuws kampioen geworden was. Ja, het was prachtig. Het was een prachtige dag. Ja, was dat ook misschien wel, ondanks dat je niet hebt gewonnen, jouw beste dag eigenlijk? Ja, zeker één van de. Ik reed toen ook op een zelfgepokt paard. Dat was voor mij ook fantastisch. Ik heb ooit 1 keer de dubbel gewonnen in 2011. En toen had ik in de bekerkamp 3 keer achter elkaar 10 en in de Zeeuws kampioenskamp 2 keer. Geen ring gemist de hele dag, was ook een topdag. Heel de dag geen 1 gemist? Nee, gemist. Nee. De hele dag. Die dubbel, gebeurt dat vaak? Of, Het gebeurt niet heel vaak. Nee, ik durf het niet precies te zeggen, maar ik zou zeggen een keer of 5, 6 denk ik dat het gebeurd is. Het is uitzonderlijk. Ja, volgens mij zijn we bijna aan het einde van deze kamp. Dat zou betekenen dat we over een minuut of 10, 15 gaan we dan toch wel aan die Zeeuws kampioenschap kamp beginnen. We hebben de vrouwen gehad, we hebben een aantal toppers gehad. Vergeten we er nog iemand eigenlijk die er het waard is om er nog even uit te halen? Ja, je kunt ze allemaal noemen. Nogmaals wat ik net zei, het zijn allemaal toppers. Ja. En iedereen kan winnen. Het zal het momentum zijn wat het gaat brengen. En ik ben heel benieuwd. Ik heb er zin in. Laat ik er dan nog eentje noemen. Want jij had het eerder over dat het Zeeuws kampioenschap is 19e keer. Maar deze wedstrijd bestaat natuurlijk al veel langer. En iemand die bijvoorbeeld toen 3 keer achter elkaar heeft gewonnen, is er vandaag ook weer gewoon bij. En dat is Dennis Willebortse. Ja, fantastisch. Echt grote klasse. Echt ook een rijder die al decennia aan de top meedoet. En het toch vandaag ook weer presteert om die 30 van de 30 te steken.
En op zijn paard Tesla. Dus hartstikke modern, Tesla. Ja. Maar ja, gewoon hartstikke mooi. En het is hem gegund. En ik zou het fantastisch vinden als hij vandaag nog een keer Zeeuws kampioen kan worden. Ja, want die 3 keer dat hij won, ja, toen heette het nog geen Zeeuws kampioenschap. Maar dan ben je het natuurlijk wel gewoon. Absoluut. De wedstrijd was eigenlijk precies hetzelfde. Alleen het had niet de titel van Zeeuws kampioen. Dus ja, de prestatie is exact hetzelfde geweest. Ja, en hij is een hele grote vent weer. Hè? Dus dan moet je een kleiner paard hebben of zelf wat meer gebogen gaan zitten. Ja, toch heeft hij ook altijd wel grotere paarden gereden, zeg maar. Dus hij heeft ook wel voor mij een kenmerkende stijl. Toch wat platter, de arm wat breed uit. En ja, het is altijd een fantastische ringrijder geweest. Ja, en de pony zou hem misschien niet houden ook, hè? Nee, dat denk ik niet dat het handig is. Nee. We gaan weer naar Mark Rijken, want die is weer langs de baan. Mark, waar ben jij? Ja, nog een paar minuten tot de finale, zei je. En die finalisten die gaan natuurlijk hier zo'n beetje rond de baan komen. Waaronder Carlijn Geelhoed. Je staat hier lekker rustig op de baan. Hoe is het met de zenuwen? Ja, wel een beetje zenuwen, maar ja, het gaat gewoon lukken, denk ik. Heb je al eens zo'n finale gereden? Nee, nog nooit. Hoe bijzonder was het dan om al de eerste 30 van de 30 te steken? Ja, echt heel speciaal. Ja. Hoe komt het? Een goede dag, wat is het? Nou ja, mijn vader doet altijd ringhangen, dus ja, die hielp er ook al mee. En een brave pony, dus ja, dat helpt ook. Hoe ga je nou die finale in? Want ja, strakjes begint hij, iedereen zit te kijken. Het is natuurlijk al mooi dat je erbij bent. Maar heb je nog iets speciaals? Nee, ja, ik probeer gewoon mijn rust te bewaren en dan ja, gaan we het zien. Vorig jaar was de eerste dame die won, hè? Ja, klopt. Die zou de tweede kunnen worden. Ja, dat denk ik niet, maar ja, wie weet. Nee, want hoe kijk jij naar de concurrentie? Ja, het is gewoon een heel sterk speelveld. Dus ja, ik denk niet dat ik kans ga maken. Ga je genieten straks? Ja, dat zeker wel. Het is al mooi om erbij te zijn. Ja, zeker. Heel veel succes voor straks. Ja, dankjewel. Ja, geweldig, Carlijn Geelhoed. Ook dapper dat je voor zo'n kamp gewoon nog even voor een camera durft te gaan staan. Hè? Ja, dat is hartstikke mooi natuurlijk. En kijk, zij is natuurlijk al super tevreden met haar 30 van de 30. En alles wat daar nog bij komt is extra. Ze heeft natuurlijk geen enkele illusie dat ze hier even Zeeuws kampioen gaat worden. Maar dat is toch prachtig. Nee, was het een beetje een domme vraag van Mark? Ga je winnen? Nou, dat weet ik niet. Die vraag moet je gewoon stellen. En natuurlijk. Ik bedoel, dat is ook een beetje hoe zij erin zit. Ik bedoel, als je een brutaal hebt die zegt misschien, ik ga er in ieder geval voor. Ja. Nou, dat is hartstikke mooi. Ja, zijn er meer van dit soort talenten of is zij wel... ja, zij komt een beetje uit het niets vandaag, dus misschien... maar hoe zit het in die leeftijdscategorie tussen zeg maar de 16 en de 20? Ja, ik denk dat de toekomst voor het ringrijden verzekerd is. We hebben het dit jaar ook weer gezien met de jongerenwedstrijd met veel deelnames. Ja, er zit ook gewoon kwaliteit tussen. Echt heel grappig vinden wij dan om te zien dat je vanuit dat ringlopen... Ook echt mensen, kinderen die bij het ringlopen een prijsje gepakt hebben. En die zie je nu ook bij die jongerenwedstrijd een prijsje pakken. Ah, dat is hartstikke leuk. Ja, want dat initiatief, het dus op jonge leeftijd al oppakken van wedstrijden en wedstrijdgerelateerd lopen. Ja, dat helpt dan. Ja, dat blijkbaar wel, maar kijk, uiteindelijk gaat het natuurlijk bij de jeugd om het plezier. En de ene haalt het plezier uit de ringen steken. En de ander haalt het uit zijn haar invlechten met een bolletje. En zo is iedereen... Daar is Martijn, mee bezig. Broer. Wat doet hij? Ja. En nu heeft hij... De beker? Ja, het is klaar nu. De kamp is klaar. Welke beker heeft hij dan nu gewonnen? Ik weet het niet, hè? Maar in ieder geval een mooie beker. Hoe blij is hij hier al mee? Ja, daar zal hij super blij mee zijn. Net sprak ik hem nog even snel. En, vierde. Ja, dat is top natuurlijk, gewoon top. Ja. Top. En nu gaat de baan dus opgeschept worden. Dat wordt nu achter ons gedaan en dan gaat die kamp beginnen. 17 man dus, 13 mannen, 4 vrouwen. Er zijn er ook een aantal die we niet meer terugzien. Waaronder die Jordan Franke, die dus dat beeldje van Beatrix heeft gewonnen. Maar nu niet meer mee mag doen. Hoe vaak gebeurt dat? Is dat toch wel regelmatig? Nou, regelmatig weet ik niet, maar het zal zeker een keer gebeurd zijn. Dat is natuurlijk, ik bedoel met 28 en 29. Ja, er zijn ook gewoon toprijders, zeg maar. En die kunnen dan net in de ochtend een beurtje missen. Maar in de middag toch wel die bekers gewoon alle ringen steken. En natuurlijk gewoon topkampers zijn, dus dan kan je toch gewoon die prijs pakken. Ja, want bijvoorbeeld Tristan de Visser, een echte goede rijder, die heeft er vandaag ook 29. Maar die heeft dan de pech dat hij vanmiddag gemist heeft, waardoor hij dus op die bekers niet meer mee mocht doen. Ja, je mag eigenlijk zeggen dat hij op het verkeerde moment gemist heeft. Ja.
dat is heel pijnlijk, maar dat is zo. Ja, want 34 waren er die laatste 15 steken. Dus dat is ongeveer, nou laten we zeggen, een vijfde van het deelnemersveld. Zelfs nog iets meer. Dat zegt ook wel wat over de kwaliteit in de breedte, hè? Ja, dat klopt. Het niveau is in de laatste jaren enorm omhoog gegaan. En daar hebben we ook maatregelen voor genomen. En voorheen moest je de laatste 10 beurten steken om op de bekers mee te mogen doen. Nu zijn het er al 15. En ik denk dat dat naar de toekomst toe wel door zal ontwikkelen. Omdat je dan te veel krijgt. Dat klopt. Het niveau gaat gewoon omhoog. En dan moet je ook je maatregelen nemen. De echte toppers van vandaag gaan zich nu voorbereiden op die kamp. Laten we nog even bij Mark gaan kijken hoe ze dat doen. Ja, in de boksen sta ik en dat is de plek van de paarden. En op een gegeven moment zojuist zag je natuurlijk dat die beslissing was gevallen. En eigenlijk komen dan al die finalisten, overal komen ze vandaan. Ze waren rust aan het nemen. Ik zag hier zo Dennis Willeboortse, die zat lekker rustig tegen een muurtje aan. Bram van Bokstel, die zat nog met iemand te praten. Ja, en eigenlijk overal komen ze nu vandaan. Ze zijn hun paard aan het zoeken. Ze gaan de baan in om die te verkennen. Ja, en dan gaat de spanning oplopen. Dan gaan we dus echt zo meteen beginnen aan het Zeeuws kampioenschap ringrijden. Ja, gespannen koppies zien we, Koen. Achter ons worden lansen gepakt. Heeft iedereen nou zijn eigen lans of hoe zit dat? Ja, in principe niet. Ik denk dat er misschien nu wel 17 lansen zijn. Dus dat iedereen zijn eigen lans kan pakken. Maar het is niet je eigen lans? Nee, absoluut niet. Nee. Absoluut niet. De organisatie regelt ze? De organisatie die zorgt voor de lansen. En dat zijn er een x-aantal. Ik weet niet precies hoeveel. En dan is het gebruikelijk dat dat doorrouleert. Ik zelf heb er ook nooit geen probleem mee gehad. Ze zijn allemaal van dusdanige kwaliteit dat het gewoon geen probleem moet zijn. Nee, nou, we gaan beginnen, want het is eindelijk zover, kan ik wel zeggen. De kamp om het Zeeuws kampioenschap gaat beginnen. 17 rijders gaan dus daarom meedoen. En het commentaar bij die kamp krijg je van Sandra van der Vreugde en Tom Druppers. Goedenavond op deze 20 augustus. Het is alweer het einde van een sportzomer. Een sportzomer die ons bracht langs onder andere New Jersey. Natuurlijk weer door Frankrijk. Bracht ons ook nieuwe helden, hydration breaks. En dan eindigen we deze augustusmaand hier in Middelburg. Een maand na de WK-finale. Maar vandaag geen kolkend stadion. Ook geen halftime show. Maar liefhebbers langs de baan bij een sport eeuwenoud. Maar razend spannend. En meer decor heeft deze avond eigenlijk ook niet nodig. Want het doel dood eenvoudig. De lans die moet door de ring. En daar zien we de eerste misser. Sandra van der Vreugde stel ik ook graag aan u voor. Sandra, jij bent eigenlijk degene die ons door deze avond heen gaat loodsen. Een ringrijd CV om te lang om op te noemen. Liefhebber, zelf jarenlang aan ringrijden gedaan. Ja. Nu nog betrokken bij de organisatie. Ja, daar zitten we dan. De eerste misser al gezien, hè? Ja, van Roald Leenders, wat jammer, hè? En hij deed het zo goed vandaag. En, want zijn eigen paard was geblesseerd. Hij had een ander paard zomaar moeten regelen. En dat hij dan toch zover komt is heel knap. Maar helaas, na een hele lange pauze, 20 mm gemist. Nu kijken we naar Noord Dekker en die is vader. Noord Dekker, dat is een atleet. Dat is de eerste. Noord Vader is het. Ja. Rijdend voor Biggekerken. Zit ook in het bestuur. Heeft daar ook bij deze wedstrijd zich betrokken bij geweest. Dit is Frank Leenders, de broer van Roald. Die is het eerste zag. En dat schijnt de meest talentvolle te zijn, heb ik nou, dat niet per se, maar die doet het heel makkelijk. Die doet er eigenlijk heel weinig voor. En die kan zomaar uit het niks ook ineens vooraan staan. Net als dat hij dus vandaag weer, zie je wel. En het ziet er heel vloeiend uit, hè. Als hij echt precies in het midden van de ring steekt, dan hoor je ook zo'n lekker geluidje. Klopt. 3 rijders nu gezien van de 17. Ja. Dus Roy Power, die heb ik gisteren nog getipt in de radio's uitzending van Omroep Zeeland. We gaan het zien. Dit wordt net een winnaar, vader geworden. Heb ik gehoord van jou. Zou kunnen. Is net vader geworden van een jongetje Klaas. Vorige week. Rijdt voor de afdeling Gapingen. Ja. En hij steekt raak op de 20 mm. Daar hebben we Gijs van den Broeke. Die rijdt hier op het paard van zijn moeder. Bo. Dat is eigenlijk een dressuurpaard. Heeft ZZ zwaar dressuur gelopen voor de kenners. Inmiddels met dressuurpensioen. Maar in de baan doet hij het nog prima. Dat is ook een wat kleiner paard, hè? Dat is een wat kleiner paard. Als je oplet zie je dat het paard maar 1 oog heeft.
Die heeft door een ziekte een oog verloren. Maar het paard heeft er geen last van en Gijs zeker niet. 5 rijders gezien van de 17. 4 keer raak op de 20 mm en 1 missen. Ja, dat was de eerste. Klopt. Dennis Willeboorts, daar krijgen we nu. Ik heb daar nog een leuk detail over. Dennis heeft vannacht al met zijn witte sokken aangeslapen. Nou, die zien we Dus daar die zo meteen sokken- ook als het goed is onder die broek uitsteken. Precies, die heeft hij al bijna 24 uur aan. En wat opvalt, Sandra, is dat hij houdt het paard eigenlijk met de kop weg van de ring tot het laatste moment. En waarom is dat? Nou, dat paard dat wil heel graag. En het is ook de kunst dat een paard leert wachten. Maar sommige paarden willen zo graag dat ze dat slecht kunnen. En dan moet je hem even iets van de baan afkeren. Even zien. Hé, missen voor Dennis. Dat is Dan jammer tikt voor hij hem. eraf. Geen Zeeuws kampioen. Je hebt Ja, tegen mij Sebas- gezegd dat er... je mag eigenlijk ook niet zeggen hij raakt. Want ja, hij raakt in dit geval wel de ring. Alleen ja, hij klapt er ook weer vanaf. Dus Klopt. hij moet gestoken worden. Hij moet hè? gestoken worden, ja. Als je het randje raakt, telt hij niet. En wat volgens mij belangrijk is om te vermelden is dat... Alleen steken is niet genoeg, want je moet hem ook nog afgeven aan het einde van de baan. Hè? Het komt ooit wel eens voor dat hij alsnog na het steken van de lans afspringt. En dan telt hij niet, want je moet hem aan de ringloper aan het eind van de baan afgeven. Kijk ook even hoe die focus is van Sebastian Sturm. Hè? 7-voudig Zeeuws kampioen. Paard Anouk werd hij vorige week nog Nederlands kampioen aangespannen mee op de nationale trekpaardenkeuring in Deurne. Fantastisch paard. Dan gaat hij voor het eerst en feilloos raak voor Sebastian Sturm. Ja, dan krijgen we nu ook iets bijzonders. Bram van Boksel. Onze Zeeuwse Brabander of Brabantse Zeeuw, hoe je het noemen wil. Kijk, als mensen zeggen wat voor paard moet je hebben om de ring te rijden, dan zeggen ze nooit koop een tuigpaard. En Bram is zo eigenwijs, die denkt ik doe dat wel. En dan rijdt hij het eerste jaar op dat paard en dan steekt hij 30 ringen. Nou, werkelijk fantastisch. Ook dat ziet er wel heel makkelijk uit. Ja, dat is het niet. Kan ik je verzekeren. Nee, zeker niet omdat ze al natuurlijk de hele dag bezig zijn geweest, Ja, Sandra. klopt. Gaat dat nou nog een rol spelen op een gegeven moment? Ja, kijk, het is natuurlijk geen conditiekwestie, maar wel ja, een focuskwestie. Hier hebben we dus Krijn Polsen, hè? De godvader van het ringrijden, zoals hij daarnet werd genoemd. Daarnet had hij een communicatiestoornis met zijn paard in de kamp om de bekers. En dat heb ik nog niet zo vaak gezien. Dus Nee, want hij is ook een soort paardenfluisteraar. hè? Klopt. En de paarden van Krijn zijn meestal niet voor de poes. Hij zit er nog bij. Ja, Helene. Ook verrassend. Ja, een van de 3 vrouwen. Ja. Ook een dressuurruiter trouwens, Helene. Dus die komt in meerdere takken van de paardensport voor. Maar ook helemaal in de focus. Hè. Geeft ook goed aan waar ze de ring wil hebben. Ja, want daar hebben de rijders nog invloed op. Hè. Ze mogen eigenlijk de ringhanger instrueren om hem wat meer naar links, wat meer naar rechts te hangen. Ja, ben je helemaal vrij in. En dan geven ze dus met de punt van de lans aan waar moet de ring naartoe. En dan hef je de lans even omhoog als je akkoord bent. Oh, jammer voor Helene. De eerste vrouwelijke afvallen. Ja. We zijn dus aan het steken nu op 20 mm in de eerste ronde van het Zeeuws kampioenschap. 17 deelnemers. Daarvan zijn er nu even tellen 3 afgevallen als ik het goed heb, Sandra. Ja. En de volgende die we gaan zien is een tweevoudig Zeeuws kampioen. Teun Dingemansen. 2017 Zeeuws kampioen, 2024 Zeeuws kampioen. Ja, en nu heeft hij, want dat heeft Koen al verteld, hij heeft een nieuw paard, een jong paard. En moet daar nog een beetje de combinatie mee gaan vormen. Maar ja, zie je. En dat is dan op zulke soort momenten net cruciaal eigenlijk. En dat is wel een flinke wegvaller, hè? Teun Dingemansen eruit. Oh, kijk, daar komt Carlijn. Geweldig, hè? Een jaar of 8 geleden reed ze nog op de manege waar ik wel eens les gaf ik de les. Pittige tante, maar dat geeft niet. En nou zit ze er gewoon bij. En ze heeft heel jaar, de hè? week geoefend, zei de moeder. Het doel was vandaag om meer ringen te steken als de broer. Nou, dat is gelukt. Het zou toch leuk zijn hè, als ze nog eens in ieder geval een paar rondes meeging. Daar komt ze hoor, in de focus. Opdreigen Pony Bella. Prachtig
laten zien. Ja, geweldig. Omhoog gestoken, Sandra. Ja, leuk hè? Ze blijft dus in de race. Ja. Dit is ook weer zo leuk hè, Roel Willemsen. Die had hiervoor een paard precies dezelfde kleur. Wel een slag groter, Guus heette dat paard. Nou heeft hij dit paard, Jorien. 5 jaar oud. Vorig jaar ging het nog niet, was hij er nog niet klaar voor. En daar zien we hem, Roel Willemsen. nu zit hij er weer bij, dus hij heeft weer een paard voor de toekomst. Bij Roel duurt het altijd even. Die heeft altijd wel, doet hij nog een rondje zus en een rondje zo. Dat was met het vorige paard zo en dat is niet veranderd. Dus ja, aan wie zou het dan liggen? Hè? Ja. Hier is het klimaat lekker. Prachtige dag weer gehad van Dries Petters. Dat komt. Roel Willemsen voor de afdeling Domburg. Maar dat is dan misschien ook inderdaad nog te hoog gegrepen. Hè? Weer zo'n mooi verhaal nu, hè? Bart Wezenber. Dat is echt zo'n jongen, 1 keer in de... Oh ja, daar had je Roel nog. Ja. Nee, hij schudt zijn hoofd. Gaat de zon ook nog een rol spelen? Ja, zeker wel. Je kijkt er middenin nu, vanaf die kant. Bart Wezenber, die we nu zien. Geweldige jong talent, ja. Je ziet wel veel verschillende technieken, Sandra. Ja. Misschien dat we daar zo meteen in de herhaling nog eens naar kunnen kijken. Want ja, we zagen net Carlijn Geel, die stak hem echt omhoog. En hier zien we... Ja, zuiver erop, hè. Mooi. 10 jaar later. Emiel Provoost. Nou, als je het nou over aparte stijl hebt, moet je eens even kijken hoe Emiel dat doet. Ja, jij had het over een theoretische benadering bij deze hij met zijn vader, zij hebben dat tot in de puntjes uitgezocht, zeg maar. Hè? Wat is het beste paard, wat is de beste houding? Hij heeft een hele aparte stijl. Hij legt straks zijn rechtervoet op de rug van het paard. Nou, ik moet er niet aan denken, want dan leg je er zo naast. Kijk, daar gaat hij. Jammer. Exit voor Emiel Provoost. We zijn er toch al aardig wat kwijt, Sandra. Die toch wel redelijk hoog wat aangeslagen. Anders dan wordt het nachtwerk. Hier hebben we Martijn, de broer van Koen. Oefent te weinig volgens Koen. Dan gaan we het zien of het hem toch gaat lukken. De 16e van 17 deelnemers aan deze kamp voor de Zeeuwse titel. Op zijn eigen paard Bea, 12 jaar oud. Zijn vrouw Marinka die rijdt er ook op. Ze hebben er een heel fijn paard aan. Het paard komt in galop van Martijn Minderhout en hij heeft hem. Hij geeft hem keurig af daarna. En hij blijft dus in de race. Dan krijgen we Levi de Witte. Rijder van Ritten, rijdt op Anna Vera van de Goede Gronden. En van de Goede Gronden, dat verwijst naar de plaats waar hij vandaan komt. Dat is de biologische boer Leo de Visser, ook oud-voorzitter van de ZTV. Paard is al 15, maar dat zie je er nog niet aan af. Oh, jammer zeg. Gelukkig in de liefde hoor ik net. Volgens mij. Ja, die was echt mis. Hebben we de 17 gezien? Deze Levi de Witte, die gaan we niet terugzien zometeen. 20 mm is voor hem te klein. Ja. Joh, en ga je nou zeggen wie wint? Ja, ik blijf nog steeds wel een beetje zeggen Roy Pauwen. Maar goed, we gaan het zien. Tussenstand nog een keer 17, zoals gezegd. En daarvan zijn er 6 afgevallen. Dan gaan we zo meteen dus nog 11 mensen terugzien op de 14 mm. Want de ring wordt op dit moment verkleind. En krijgen we dus eerst weer Noor Vader. Ze rijdt op Nika. Dat is niet haar eigen paard. Noor heeft geen paard. Dat is natuurlijk wel een handicap. Want dan moet je altijd ben je afhankelijk van het paard van een ander. Won ook al eens in 2024 een grote wedstrijd in Vlissingen. Zeker een getalenteerde ruiter. En zij kan dus nog de opvolger worden van de eerste vrouwelijke winnares van het Zeeuws kampioenschap vorig jaar. Dat is ook echt zo'n leuk mens, enthousiast bestuurslid. Ja, betrokken bij de sport ook. Ja, zeker weten. Oeh, jammer. Ja. Nee.
Het Zeeuws kampioenschap zit erop voor Noor Vader. Ja, in theorie moet er nog iemand steken. En er zijn natuurlijk 3 prijzen te behalen. Maar ja, de kans dat... Oftewel, ik moet terughoudend zijn met mensen nu afschrijven, inderdaad. In theorie, maar de praktijk wijst uit dat er vast iemand in gaat steken nu. Frank, paard van zijn vader, Brit van de Vlietberg. 14 mm dus nu 14 voor mm. Frank Leenitsen. Paard maakt een rustige indruk. Dat verschilt dus ook heel erg. Zeker. Nou is Frank ook heel rustig. Dus dat breng je ook wel over op je paard. Helaas een misser. Zijn er nog 8 over. Oh joh, het is toch klein hè, als je het zo ziet. Ik doe het ze niet na in ieder geval. 14 mm, 3 prijzen. Is het nou ook het hoogtepunt voor al deze mensen hier, deze dag? Ja, dat is het. Alle deelnemers bedoel ik. Ja, het is echt iets waar je naartoe leeft. En dat merk je ook in de week ernaartoe. Mensen zijn daarmee bezig. Ja. Raak. Ik heb dat toch wel goed ingeschat, hè? Zeker. Ik heb al mijn geld erop ingezet, Sandra. Ja. Want deze Roy Power die gaat volgens onze co-commentator, moet ik gewoon zeggen, commentator Sandra van der Vreugde hier winnen. Kijk, die euforie na het steken is ook prachtig, hè? Ja, er komt toch elke keer wel wat los. Ja. Er zijn vandaag weer al heel wat tranen gevloeid. En dan ook misschien wel eens van verdriet, maar ook van vreugde. Gijs van den Broeke. Ja, en dat was een beetje een zwijn, hè? Zo noemen we dat dan. Hij stak een beetje onderkant bus. En ja, dan schiet hij erop. Dan moet er dus de ring heel goed in de bus hangen. Nou, ik kan je verzekeren, die ring oppassen. De man dus die de ring in de bus hangt. Dat is een hele goeie. Die is daar heel secuur in. Zie je hoe hij dat met zijn hand precies op de goede plek hangt. En dan dus op aanwijzingen van de deelnemer. Ja, want de ring mag dus iets verplaatst worden. Of eigenlijk de bus moet ik zeggen. Ja, de bus waar de ring in hangt mag je zelf op de goede plek hangen. En dat is voor iedereen persoonlijk. Oeh, nee. 28 Zeeuws kampioen ringrijden. Hebben we een afvaller? We hebben weer een afvaller. Jo, Bram was al in tranen toen hij 30 ringen had, toen die nu komt. Ja, het scheelt ja, echt 1-2 mm. Ja. Ja, dat is hier het... kijk, daar hebben we Bram. Sophie heet de paard, 5 jaar oud. Een ADHD-paard, dat zegt hij zelf. Oh, jammer voor Bram. Zeeuws kampioen worden jullie weer. Roy Power, Gijs van der Hoek is nog mogelijk. Krijgen Boels, Carlijn Greenhoed, Bart Vezemer en Martijn Minderhout ook. We houden er nog 6 over. Die nog kunnen dromen van de eerste titel. Brodder van de paardenkracht, zo heet het paard van Krijn. 8 jaar oud, kruising trekpaard Arabier. Vorig jaar was hij zwaar geblesseerd en was hij bang dat hij niet meer terug zou kunnen keren in de ringbaan. Dat zou voor hem echt een drama zijn. Maar hij is er weer. Ja, want Krijn Pols is echt een 2-eenheid met zijn paard. Ja, jammer. Ik dacht heel even dat hij yes riep. Ja, misriep hij. Iedereen is aan wie is Carlijn Greenhoed? Je ziet het zand opspatten. Ja, dat zat toch wat die zijn, hè? verbeten blik. Oh, Ja, jee. mooi hè? Het is zo'n ontlading ook zeg maar daarna of het nou raak is of mis. Daar heb ik Carlijn. 16 jaar oud hè? Eerste keer 30 ringen van haar leven. Wat Ja, maakt dat hij dan was al mee? mooi. Komt ze. Maar ze zitten nog in. Oh, op het randje. Geen Zeeuwse titel voor een dag. Met de ronde door. De laatste vrouw. Krijgen we Bart Wezemer weer. 17 jaar oud. En dat paard wat die op rijdt, hij reed vandaag met Kees Wiss ook uit Ritten. Kees Wiss kocht dat paard dit jaar, tweede Pinksterdag op de paardenmarkt in Heenvliet. Het paard is al 8 jaar oud, dus dat is eigenlijk voor een trekpaard al wat ouder. Maar hij zag er wat in. En
Bart die heeft hem een paar keer mogen gebruiken en die was helemaal weg van de paard en die heeft hem gekocht. En hij is ook jong, 17 jaar pas, 17 Bart jaar, ja. Wezemer. Ja, Bartje. Wat bescheiden blik op het gezicht van Bart Wezemer. Maar het applaus klinkt voor hem, want we zien in de kamp echt hoe moeilijk het is. 1 keer missen en je valt af. Is het nou ook zo dat er druk bij komt kijken omdat je op een gegeven moment ziet dat de mensen voor je afvallen? Of denk je van Ja, dat is natuurlijk altijd de vraag, hè. Wanneer heb je nou een voordeel? En ik vraag me af... Als iedereen gemist heeft, ja, als je dan zelf ook mist, mag je altijd nog een keer over. Maar ja, je hebt wel de kans. Dus ja, en hoe vaak krijg je dan zo'n kans? Kijk, en zien wij al de Nadal-trekjes, Sandra? Ja, je ziet inderdaad bij sommige deelnemers die hebben echt, die trekken nog een keer aan de broek en dan leggen ze de wond nog een keer opzij en dan gaan ze nog een keer vooruit, achteruit. Sommigen hebben ook de duim op een speciale kleur van het vlakje van de lans. Je ziet daar net boven de vuist, zeg maar, is dat gekleurd. En dan zijn er die kiezen bijvoorbeeld altijd het oranje vlakje om de duim op te leggen. Ja. Martijn Minderhout. Nou, Koen die kan zijn mond wel houden. Want, zou te weinig trainen. Volgens oud-winnaar en onze huisanalist Koen Minderhout. Maar zijn broer steekdraak. De 14 mm. Dus geen vrouwelijke Zeeuws kampioen dit jaar, dat is een feit. En hier eens even de balans opmaken. Nog 4 dus over voor de eerste plaats. Ja, en dat kan alle kanten op. Want we gaan nu naar de kleinste ringen, naar de 10 mm. Ja. En er zijn dus 3 prijzen te winnen. Dus er moet er nog 1 afvallen voor de prijzen. Maar ja, er is natuurlijk maar 1 mooiste prijs. Maar goed, als ik aan Roy vraag vandaag, wat is jouw mooiste prijs? Nou, dat is toch zijn zoontje die vorige week is geboren. Eigenlijk was de keizersnee voor morgen gepland. Dan had hij hier misschien niet gestaan. Maar het kwam allemaal wat eerder, dus hij is er gelukkig wel bij. En het gaat allemaal heel goed met de kleine, dus over een jaar of 15 zien we misschien hier Klaas Pauwen in de bekerbaan. Wie weet. Maar eerst Roy Pauwen. Namens Grapingen, nee. Nog niks aan de hand. 4 rijders, 3 bekers. Ring Tolta nog op de bus. En geen Roy Pauwen, Sandra, nou dan gaat maar geld. Ja, nou jammer hè, ja. Krijgen we de schijs weer. Nou, dat paard, dat zei ik al, is van zijn moeder. Toen dat paard is als 2-jarige geloof ik op de paardenmarkt in Hedel gekocht. Een fantastisch paard gebleken, is inmiddels 20 jaar oud. Toen het paard een jaar of 3-4 was, reed zijn vader er hierop. En nu rijdt hij erop. Dus ja, de cirkel is rond, hè. Hoe belangrijk is het paard nou als je het zo procentueel zou moeten verdelen ten opzichte van de rijder? Het is vooral de combinatie die belangrijk is. Het is niet zozeer dat er een heel goed paard is algemeen. De combinatie paard en ruiter, dat is zeker op bepalende momenten. En dit is wel heel knap, want hij heeft dus zijn eigen paard Geertje thuis gelaten. Hij heeft een veulentje. Kiest hij voor dit paard en dat hij dat dan dit paard ook weer presteert, is heel knap. Maar mist wel hij de mist ring. wel. Gijs van den Broeke. Ja, het is 10. Bart Wezemer. Oh, dat zou wat zijn, zeg Bart. En weet je, 1 keer in de zoveel tijd zijn er van die jongens die moeten ringrijder worden en die moeten goed worden. En Bart is zo'n jongen. Want hij is pas 17 jaar. Hij is pas 17 jaar, rijdt nu een paar jaar mee. Hij heeft een duidelijke noodzaak om een ring te rijden en hij doet dat fantastisch. En dan nu op je eigen paard, ja, daar droom je van, hè? 17 jaar, 10 mm. Voor Rittem, nee! Ook niet. Dus ja, nu komt Martijn Minderhout. Ja, en is dat nou een voordeel? Ja. Insteken is Zeeuws kampioen de ringrijder. Nou hebben ze allemaal gemist, dus dat is altijd een voordeel. Oh, ook het randje, zag je het? En in 2014. Vandaag analist. Dus bij Omroep Zeeland. insteekt nu. Draai er vandoor met de titel. Martijn, kijk, hij neemt even zijn tijd, zie je dat? Daverend applaus. Hij neemt even zijn tijd, zijn focus. Op de 10 mm. En dan is het toch snel gegaan, Sandra? Ja. We hebben natuurlijk prijs 2 en 3 ook nog. Maar we zijn er nog niet, hè? Want als Martijn weer mist, komen ze alle 4 weer terug.
En we hebben ook al eens een kamp meegemaakt dat iemand 4 keer de 10 mm achter elkaar stak. Dus dat kan ook nog gewoon allemaal gebeuren. Hij staat in ieder geval nu op matchpoint. Martijn Minderhout. Doet hij het of doet hij het niet? Op zijn paard Bea. Tomburg. Je ziet nu dat het toch aanzienlijk meer tijd kost. Maar nu de baan in, paard in galop. Martijn Minderhout, nee! Het randje. En het scheelt ook weer maar een millimeter of zo. Oh jongens. Maar het is best wel leuk met z'n vieren. Pet af. Pet af, ja. En hij beseft dat hij hier toch een gouden kans heeft laten liggen, Martijn Minderhout. Want dit betekent dus dat ze alle 4 weer terug gaan komen. 10 millimeter Roy Pauwen. Het scheelt weinig. Charlotte van der Schouwbroek, dat is het paard van Roy. Fantastisch paard ook, als je hem voor de chase ziet lopen, genot om naar te kijken. Even naar achter, Bluvori. Ja, het is zo. Ja. Paard met ook wat het goed luistert, hè? Want je ziet, het paard is helemaal op hem afgestemd. Ja, wat moet zo meteen precies Nou, dit gaan ze doen, hoor. gaan doen wat Roy Pauwen wil. Ja. En dat is een beetje de balans. Het paard moet niet te tam zijn, ook niet te wild. Roy Pauwen, nee! Tweede mis voor hem op 10 mm. Gijs van den Broeke. Joh, en het is ook zo, je gunt het ze allemaal, hè. Het zijn allemaal goede rijders. Het zijn allemaal leuke Maar gunnen ze gasten. elkaar ook? Zeg je? Gunnen ze elkaar ook allemaal? Ja, zeker wel. Ja, natuurlijk win je het liefste zelf, hè. Dat is zo simpel is het. Maar nee, er is gelukkig een sportieve mentaliteit onder de ringrijders. En, Slechte verliezen zou ook leuk zijn, Sandra. ja, dat kan ook Iemand die absoluut er niet tegen kan dat die... Je mag natuurlijk wel even balen, hè, als je het net niet haalt. 10 millimeter voor Gijs van den Broeke. Ik denk dat zijn moeder ook heel trots is nu, ook op de paard en op Gijs. Nee. Maar waar hebben we nog niet naast gezeten op de 10? Kijk, de teleurstelling op zijn gezicht. Van Gijs van den Broeke. Voor allemaal terugkijken, denk wij hoe het veel loopt. Wat ging er fout? Maar niet van je paard, Gijs, je moet nog wel een keer. Vaak een andere. Bart Wezenburger. Flink wat centimeters ernaast. 10 millimeter. Gisteren heeft hij nog 180 keer gelopen, hoorde ik. 180 keer? 180 keer. En nu raakt hij de ring, maar belandt hij ook een meter of 8 in de baan. Want lopen, dat is inderdaad de beste training voor de oog-handcoördinatie. Scheelt niks, hè? Hij steekt hem min of meer uit de bus. En dan mag hij dus op herkansing. Ja. Martijn Minderhout. De serieuze blik, die blik zie ik ook wel eens anders, hoor, bij Martijn. Maar nu even niet. Ja, normaal is hij wat relaxter. Ja. Martijn Minderhout. Ja, dat hoort er allemaal bij, hè. Kijk, je ziet met die punt van die lans geeft hij aan. En nou zegt hij, ja, hij hangt goed. Rudy van der Rest, de ringoppasser, die gaat opzij. Ja, heel snel. Diepe zucht. En daar komt hij. De zon in de rug. Misschien dat dat nog een voordeel is ten opzichte van zijn 10 mm poging van zojuist. Martijn Minderhout. Daar is zijn broer, Koen Minderhout. Hij deed het al eens, Zeeuws kampioen worden. Paard in galop. Martijn Minderhout, hij heeft hem! Jawel! Fantastisch! En dan hebben we een nieuwe Zeeuws kampioen, Sandra. Kijk, zijn broer. Mooi, hè? En zijn vrouw zag net in beeld. Geweldig. Dan heeft het zo moeten zijn. Ja, prachtig. En ik hoorde zijn broer nog zeggen in de voorbeschouwing. Is dit nou sport? Nou, aan de ontlading van Martijn Minderhout te zien, zeker wel. Martijn Minderhout. Hele dag in de weer geweest. En die houden natuurlijk straks ook heel passen. En hier voor de 10 mm raak. Eerst, het lijkt een soort niet door te dringen of zo, hè? Geweldig.
En dan wordt hier geknuffeld. En dan weet Sandra ons te vertellen met wie dat is. Oh, ik zag het even niet goed. Wij gaan over naar Mark Rijk voor een eerste reactie misschien wel van de winnaar. Ja, de winnares inderdaad. Nou, de winnaar, de vrouw van, we hebben jou al kunnen zien. Jeetje Mina, wat een ontlading was dit. Oh, wat spannend. Het was echt enorm spannend. 2 keer de kans om kampioen te worden en je wordt het gewoon. Echt heel gaaf. Je bent het laatste, de finale bij de Constant bij geweest. Ja, klopt, ja. Heb je nog wat toegesproken? Heb je nog wat gezegd? Nee, ik zeg meestal niet zoveel. Nee. Maar de vertrouwen. Zelf laten doen, gewoon lekker rijden, niet te veel zeggen en dan krijg je dit. Wat zag je aan hem? Ja, hij was wel gespannen. Dat wel. Maar ja, dat is niet gek, hè? Maar hij heeft hem. 2 keer de kans, ja. Echt heel gaaf. Ja. Je gaat naar hem toe, hè? Ja, ik ga naar hem toe. Rennen. Dank je. Terwijl wij kijken naar Roy Pauwen, Sandra. Nee, dit was Gijs. Gijs van der Broeke, excuus. Ja. Roy was al geweest. Ja, nou valt natuurlijk bij die mensen die nog komen, valt er ook wel een soort wat weg, hè? Want kampioen kan je niet meer worden. Dus dan is het ook weer moeilijk om dan weer je focus te houden. Want de tweede of derde plaats is natuurlijk ook fantastisch. Want dit is de kampioen Martijn Minderhout. Ja. Ondertussen wordt er doorgekampt voor de tweede en derde plaats. Ja, maar ze hebben alle 3 nog niet gestoken volgens mij. Of tenminste alle 2. Kans voor Bart. Bart Wezemer, 17 jaar. Ja, dus we zijn nu nog bezig voor plaats 2 en 3. Dat zijn nog echt ook prijzen. De 4e plaats niet. Dus er is er nog 1 die met lege handen naar huis gaat. Hij had ook niet zo goed de lans stil. Dat zag je een beetje bewegen. Het is natuurlijk zaak dat je de lans zo stil mogelijk houdt. 2,5 kilo. Ja, en die lansen zijn helemaal uitgebalanceerd. Die hebben ook een vast gewicht. Er zit op bepaalde plaatsen lood in, dus dat die heel mooi stabiel ligt. Kijk ook weer eens, hè, die focus, mooi is dat, hè. En dat paard ook, hè, die weet precies wat hij moet doen. Ja, is het paard zich bewust van het wedstrijdelement? Ja, en die paarden lopen hier allemaal een beetje harder in die baan, want dat is altijd fantastisch. Ook voor die paarden, kijk. Die zat er goed op. Die zat er goed op, ja, dat zag je goed. Gijs van der Broeke. Gijs van der Broeke, weer 10 mm. Gijs die won daarnet ook in de bekerkamp al een beker, de 13e beker in dit geval. Dus hij heeft al een prijs. Dan niet met lege handen naar huis. Maar ja, hier wil hij het natuurlijk nog wel een keer wat laten zien. Terwijl we kijken de volgende poging. En ja hoor. Dus gaan we straks toch weer naar de 10. Bart Wezemer. Dus kijken of Bart ook nog mee kan, hoor. We zijn ondertussen teruggegaan van de 10 naar de 14 mm. Of gaan we nu weer van de 14 naar de 10, Sandra? Ja, sowieso, want hij heeft er weer al 2 ingestoken. Ja. Dus dan gaan we weer verkleinen. Eigenlijk kan je wel zeggen, alle prijzen die hier worden verdiend, worden op de 10 mm ongeveer beslist. Bart, hij zucht nog eens. Nou ja, nee. Helaas voor Bart. Hij had wel een beker, daarnet de 5e beker. 17 jaar, Bart Wezemer, ver gekomen. 30 van de 30 beurten overdag. Ja. Nou joh, ik kan natuurlijk wel zeggen, Roy won niet, maar ik zat er toch niet ver naast. Hè? Hij wordt hier 2e of 3e. Jouw kunde is bij deze bewezen, precies. Sandra. Dat dacht ik. Maar eerst Roy Pauwen. Het is een week of 2 vader. Dus een stabiele jongen geworden. Ja. Kijk, zie je, dan legt hij die wol, had hij nog een keer verlegd. Pakt hij zijn teugels nog een keer over. En dan komt... Prachtig shot. Ja, mooi shot, maar helaas een misser. Dit is de tweede prijs. En een einde aan de wedstrijd. En dan gaan we dus over tot het Jokersen van de winnaars.
Wat zegt hij? We gaan over naar het Jonassen van de winnaars. Wat zei Roy? Liplezen, dat is... Gijs die is hoefsmid, net als zijn vader. En zijn oom. Nou, dat is altijd handig bij het ringen. Als er eens een ijzer af ligt, dan roep je Gijs er even bij. Ja, het is beslist. Prachtig. Gijs van der Broeke. De tweede voor Gijs van der Broeke. Ja. We gaan met 3 winnaars van de Zeeuwse strijd Jonassen. Het is beslist. Dan hebben we de nummers 1, 2 en 3. Kijk, en daar hebben we bijvoorbeeld Rick Eckhart, hè? Degene die we er niet bij zagen vandaag, maar zo gaat dat onder elkaar. Ja, want een van de favorieten, Rick Eckhart, hij feliciteert Gijs van der Broeke met de 3e plaats. De tweede was voor Roy Pauwen de winnaar. Die was al even bekend. Dat is Martijn Minderhout. En daar gaan we nu naartoe. Martijn Minderhout. De eerste miste je en de tweede was raak. Zeeuws kampioen. Ja, het is onbeschrijfelijk. Het is een geweldig gevoel. Ik heb in 15 beeldje mogen winnen. Koningin toen. Maar ja, dit is geweldig. Ik kan er weinig over zeggen. Je trilt helemaal. Ja, ik tril ervan. Ja. Het is pure adrenaline wat je nu hebt. Je bent er zo heel de tijd mee bezig. De eerste bekers, waar je al scherp voor moest zijn. En dat al heel goed gaat eigenlijk. En dan rij je achteraan. En, ja, dat is eigenlijk het mooiste. Maar dat is wel spannend. Ja, je wist dat je hem kon pakken. Ook die ring daarvoor al. Dat deed je niet. Toen pakte je hem wel. Waar lag het aan? Ja, deze kant is beter. Het is een beetje, de zon staat vrij hoog. Dat valt wel mee. Maar je komt van die kant, kijk je vol in de zon. En er staat ook best wel wind. Maar ik zat al tegen het ringetje op 10 mm. Dus ja, weet je, dat kan je niet echt zeggen. Het is 1 mm naar binnen en je bent het. Dat is zo klein. Ik zie nog echt ongeloof in je ogen. Zeker. En ik denk dat dat nog een paar uur duurt ook. Voordat eindelijk dat kwartje dat jij een Zeeuws kampioen bent. Ja. Weet je wat je broer heeft gezegd? Nee. Dat je veel te weinig aan getraind om Zeeuws kampioen te worden. Dat klopt. Ja, als je het eerlijk mag zeggen, dan heb ik te weinig getraind, ja. Maar ik zal eerlijk zeggen dat ik vroeger heel veel getraind heb. Met mijn broer. En daar kon ik nooit van winnen. En nu nog niet, want hij heeft hem al 2 keer. En ik nog maar 1 keer. Maar ja, dat is de basis geweest voor onze ongelooflijke dingen. Ja, prachtig. Dat jullie er zijn, dat hij het doet. Fantastisch. Het mag hij, die emotie. Ja, gelukkig. Ja, het is prachtig. Het is echt een hele mooie dag met heel veel aandacht. Dat hoeft van mij niet per se, maar ik moet omhoog volgens mij. Ik moet Jonas worden. Jij moet Jonas worden, ze staan te wachten. Martijn, geniet ervan van dit kampioenschap en geniet van die hoogte straks. Dankjewel. Geweldig, Martijn Minderhout. Ja, het is voor mij ook speciaal. Ik ken hem ook al heel mijn leven. Ik heb zijn broer naast me staan. Wij kennen Martijn al meer dan 40 jaar, Koen. Ik heb hem nog niet vaak zo gezien. Jij misschien wel, maar wat een emotie, zeg. Ah, dat is natuurlijk prachtig. Ik heb het zelf ook. Veel mooier wordt het natuurlijk niet. Veel mooier wordt het niet, nee. Dat precies vandaag. De felicitaties van de man om hem heen. Want ja, hij doet natuurlijk al jaren mee. Hij wint het beeldje in 2015. Hij gaat nu de lucht in. Maar toch is dit ook wel iemand misschien die niet bij de absolute 3-4 topfavorieten heeft gehoord, toch? Ik denk dat er heel weinig mensen hem opgeschreven hadden vandaag. Eigenlijk geen één, denk ik. En, ja, dat maakt het extra mooi. Hij deed het met z'n drietal al bij de ereklas. 90 van de 90 aan het begin van dit jaar. En toen werd er gezegd, zie je wel dat we het nog kunnen. Ja, dat doet hij hier nog een keer dubbel over. Fantastisch. Ja, als we dit van tevoren hadden geweten, want jij staat hier nu als broer van de winnaar. Dat is toch ook wel bijzonder. Dan hadden we een andere analist genomen, denk ik. Dan hadden we misschien een andere analist genomen. Maar ik vind dit toch ook wel weer mooi. Is dit leuk dat dit erbij hoort, dat Jonas? Of denk je als winnaar van, laat mij maar wat anders doen? Ja, ik zal het heel netjes zeggen. Je wordt natuurlijk aan alle kanten in je donder genepen voordat je bij de ring bent. Maar het is natuurlijk wel genieten. Het hoort erbij, hè? Ja. 2015 dat beeldje. Dan, ja, verder heeft Martijn eigenlijk nooit echt hier een hele hoge beker gewonnen, hè? Nee, volgens mij niet. Hij heeft diverse bekers hier meegenomen, maar ja, nooit echt een koninklijke of een hoofdprijs zoals deze. En vandaag, laten we niet vergeten, ook nog de 3e beker. Ook nog. Of was de 4e? De 4e was de 4e, ja. Klopt. Maar hij heeft een topdag.
En dat had hij al 2 weken geleden in Domburg. En dat hij het hier nog een keer dunnetjes over doet, dat is geweldig. Ja. Je moet ook een beetje geluk hebben in zo'n kamp, hè? Want hij heeft 2 keer dat de 3 voor hem missen. En dan moet je het doen. En toen zag je al die volledige spanning op zijn gezicht wel, hè? Ja, dat klopt. En we zeiden hier tegen elkaar toen wij hier zaten van de eerste keer was tegen de wind in, de zon nog een beetje tegen. Je zag de bus af en toe best wel wat bewegen. En toen dacht ik van ja, het is wel een kans hè, die je krijgt. En dan laat je hem hangen. Maar dan verwacht je eigenlijk niet dat 3 van zulke toppers nog een keer die 10 mm laat hangen. Ja, als je dan nog een keer die kans krijgt en je doet het dan wel, ja, dat is keurig. Ja, straks gaan we Martijn natuurlijk nog bij ons roepen en nog even met hem kijken naar de winnende beurt. Maar als je zag hoe televisiegeniek jullie sport is, ik noem het weer sport, jij zegt het is ringrijden, maar jullie sport is. Ja, het is echt prachtig om dat te volgen en die spanning bij iedereen te zien, hè? Ja, dat is echt... ik heb een volle bak genoten. En in de voorbereiding, maar ook vandaag. En ja, ik weet niet of ik het mag zeggen, maar ook een compliment naar de mensen die hier in de wagen achter de dranktent zitten. Die constant switchen en die mooie camerabeelden maken. Cameramannen, ja, het is fantastisch. Het is echt een topdag. Ja, laten we hopen dat we dat vaker kunnen doen. Ja, dit is natuurlijk ook mooi dat je door iedereen gefeliciteerd wordt. En we gaan natuurlijk wel proberen om hem hier nog even naartoe te krijgen. Maar hij loopt nog even de andere kant op. Hier, kijk, want daar is dat je vader of niet? Ja, ik denk het wel. Ja, vader en zoon. Ja, het is je vader, Jan Minderhout. Ja, prachtig natuurlijk. Die komen hier ook jaren kijken. En die hebben natuurlijk de oudste al meegemaakt als Zeeuws kampioen. En nu wordt de jongste ook nog Zeeuws kampioen. Maar stoppen nu met dat ringrijden, hij ook dan? Want nu is alles gewonnen eigenlijk, hè? Nee, ik denk het niet. Dat zal nog wel even doorgaan, denk ik. Ja. Als je kijkt naar vandaag hè, en naar het niveau. Hè, we hebben 34 rijders gehad in de kamp om de bekers, 17 om het Zeeuws kampioenschap. Het zijn er dus 17 van de 175 die het voor elkaar krijgen om onder die druk van vandaag 30 van de 30 te steken. Dat is ook wel een beetje wat we de afgelopen jaren ook zagen hè, rond die koers. Dat klopt. Vorig jaar hadden we de 19 die de volle bak staken, het jaar daarvoor 17. Dus nu 17 ligt wel in lijn daarvan. En als je hem dan doortrekt naar de kamp, dan concluderen we eigenlijk dat in beide kampen eigenlijk het niet nodig geweest is om meerdere malen 10 mm te steken voor een hoofdprijs. Dus ja, dan is dat niet buitengewoon sporen goed. Nee, want jij had het in de voorbeschouwing over dat er een jaar was dat er 9 keer 10 mm werd gestoken achter elkaar. Stond er ook misschien een beetje veel wind vandaag? Kan dat ook meegespeeld hebben? Dat kan meegespeeld hebben, kan zeker meegespeeld hebben. Dat kan ik moeilijk beoordelen van de kant, maar dat zouden we dan nog eens moeten vragen straks. Ja, ik was natuurlijk het volkslied vergeten. Daarom liep Martijn net door, want we gaan natuurlijk nog naar het volkslied luisteren. Het Zeeuws volkslied voor deze 3 winnaars van vandaag. Met op nummer 3 Roy Pauwen, op nummer 2 Gijs van den Broeke en als winnaar Martijn Minderhout. We gaan door met de nummer 2. En dan zit je er dichtbij, maar dat wist hij al. Beker van de gemeente Middelburg, uitgereikt door Jonathan Schroevers, wethouder van de gemeente Middelburg. En die is gewonnen door Gijs van den Broeke. Gijs van den Broeke, ja, we zagen bij hem toch wel blijdschap na het winnen van die tweede prijs. Want de geest is natuurlijk, als de winnaar bekend is, wel een beetje uit de fles. Maar hij kon nog wel juichen. We hebben hem ook gevolgd de afgelopen weken voor de serie die we op YouTube hebben laten zien. Echt een aanrader, wil je dat nog zien met hem en Rick Eckhart en ook Bram van Boksel. En nu is hij vandaag tweede, Gijs. Dus dat is natuurlijk voor hem ook een prachtige prestatie. Maar ja, Henny Huisman zei het vroeger al, hè? Er kan er maar 1 de winnaar zijn. En dat is vandaag Martijn Minderhout. Een dag voor hem om nooit meer te vergeten. In 2015 won hij dus al eens het beeldje van koningin Beatrix. En nu krijgt hij uit de handen van Piet-Jan Reiniersen de schaal die hoort bij het Zeeuws kampioenschap. Hij mag zich een jaar lang Zeeuws kampioen noemen. Is daarmee de opvolger van Julia Kruuk, die vorig jaar zo verrassend als eerste vrouw deze titel wist binnen te slepen. Dit is misschien niet een hele erg grote verrassing, maar laten we eerlijk zijn, er waren misschien wel 8 of 9 mensen die een grotere favoriet waren vandaag dan deze Martijn Minderhout. Maar daar gaat er maar 1 met de sjerp naar huis en dat is Martijn. Hij krijgt hem nu omgehangen en wat moet dat een heerlijk gevoel zijn
We zagen de emotie al bij hem na het steken van die winnende ring. En die emoties zullen natuurlijk niet minder worden. Er worden nog wat felicitaties uitgereikt. Hij krijgt de schaal nog een keer terug, denk ik, van Sjaak Jansen. Ja, die krijgt hij nu. En dan denk ik dat het nu, na wat foto's nog daar, tijd gaat zijn om te luisteren naar het Zeeuws volkslied die hoort bij deze winnaar. Zeeuwse volkslied. Ja, maar wil je dan ook zeggen dat je het voor mij doet? Maar dan, als ik nog eens een keer in rie, moet je het voor mij doen, hoor. In ieder plek voor ons op aarde. En hoort de wereld meer ons wat. Aanbaar beschermd door dijk en duin. Ons toelacht veld en bos en tuin. Waar steeds de oude eendracht woont. En welvaartslandsmans werk bekroont. Daar klinkt des leeuwen forse stem. Ik worstel moedig er ons wil. Fantastisch, fantastisch. Bedankt erin en die prachtige Zeeuws volkslied. Wel, ook bedankt. Het Zeeuwse volkslied voor Martijn Minderhout. Pet weer op. En dan gaan we zo de uitreiking nog krijgen van alle bekers die zijn gewonnen. Alleen, ja, het zou wel fijn zijn als Martijn, want die heeft dus de 4e beker gewonnen. Tussendoor ook nog even bij ons kan komen. Maar dat gaat vast lukken als hij daar zijn paard heeft weggezet. Dan kunnen we hem hier straks wel, denk ik, ontvangen. Ja, Koen, dat het voor jou een hoogtepunt is dat jouw broer hier wint, mag natuurlijk duidelijk zijn. Maar hoe kijk jij nou naar die finale? Kijk jij echt ook puur als liefhebber of let jij ook op dingen als hoe staan de paarden erbij? Hoe concentreren mannen zich? Hoe hangen ze de ring? Gefeliciteerd! Hey, we zien je zo hier, hè? Kom je voor de prijsuitreiking, hè? Voor de prijsuitreiking van de bekers, ja. Ja, we moesten hem even regelen, want hij reed voorbij. Kijk jij dan ook, let je op dat soort details tijdens de kamp of heb je daar geen tijd voor? Je neemt alles mee, je neemt alles in je op en je ziet zoveel dingen op zo'n dag. En dat varieert dan inderdaad van de kleine details bij een paard tot het ringetje steken, zeg maar. Ja. Dus we wachten nog even op Martijn. We kunnen nog even door naar Mark Rijk. Die heeft Krijn Kopolsen bij zich. Ook wel benieuwd naar zijn verhaal natuurlijk. Ja, finalist inderdaad van dit jaar, Krijn. Maar niet gehaald, maar toch zie ik een glimlach. Ja, zeker weten. Het was een prachtige dag en volle bak. En strijdend ten onder is, zullen we maar zeggen. Volgend jaar weer. Heb je er meer van verwacht? Nee, zoals ik al gezegd heb, zou ik maar zeggen, het kan gebeuren en het kan ook niet gebeuren. Dus het is gewoon een reëel... ik heb heerlijk gereden. Ik heb alles eruit gehaald wat er vandaag in zat. Dat na een jaar blessureleed. Vorig jaar heb je alleen hier zo gereden, voor de rest helemaal niet. Je bent weer helemaal terug. Nou ja, goed, dat doet me zeer veel deugd. Daar geniet ik verschrikkelijk veel van. Ja, en ook weer die 30 van... Sorry? En daarom die glimlach. Die 30 van de 30, ja, die leeftijd, het gaat maar door, die gaat omhoog, maar je blijft ze steken. Ja, goed, die 30, dat zijn grote ringen, hè. Die kun je langer volhouden als die kleintjes. Geweldig, jongen. Geweldig. Gefeliciteerd. We zijn al live. Martijn, wij hebben hier enorm met je meegeleefd. Ik weet dat je altijd een enorm grote mond hebt, maar dat is nu even minder, denk ik, hè? Ja, die is wel even weg, dat klopt. Ja. Die is even bij het paard gebleven. Oh, ongelooflijk. Ongelooflijk. Het is, ik zei net al, het is niet te bevatten. Hè. Je bent zo gefocust, je komt achteraan. Die eerste zat ik al zo dichtbij. En, het gaat heel het jaar al zo super goed, super lekker. En die knol is zo braaf, jongen. Die doet precies wat ik wil. En, dat is goud. En dus vanmorgen toen jij hier naartoe kwam, geloofde je er echt in. En dat is nodig om te kunnen winnen. Ja, zeker weten. Zeker weten. Ik heb best wel wat jaren gehad dat Bill een beetje focus miste, een huis gebouwd. Zoals mijn broer zou zeggen, je hoeft veel te weinig. Maar ik doe het gewoon makkelijk. Ik ga gisteravond nog met Sepp en Lot, de kinderen, een paar beurtjes lopen. En dat doe ik dan ook voor het gevoel, zeg maar. En dan denk ik, het voelt zo goed. En ik zat vanmorgen weer op die knol en dan denk ik, het is goud. Echt perfect. En je bent natuurlijk ook gewoon een andere ringrijder dan je broer. Want dat is een perfectionist en jij wil heel graag winnen. Maar anders. Nee, kijk, hij kon het natuurlijk zo tot in de puntjes. Kon hij het
ja, klaarmaken. En ja, goed, daar heb ik mezelf natuurlijk enorm aan opgetrokken. Maar ik ben een hele andere ringrijder. Ik kan eigenlijk gewoon glad niet paard rijden. Ik zit op mijn knol, ik hang op mijn knol. En ja, ik ben echt een ringrijder. Ja. En ja, dat noemen ze ook wel eens een prikker. Zeg maar, ja, goed, ik kan wel aardig prikken trouwens. Ja, nee, dat is een feit. Als we bij een voetballer een hattrick kijken we altijd naar de doelpunten. Laten we maar naar die winnende ring gaan kijken, toch? Want die wil jij heel graag zien waarschijnlijk. Ja, supermooi. Wat dacht jij op het moment dat het ging gebeuren? Want dit is echt concentratie, hè? Ja. Ja, dan denk je niet zoveel. Ik ben alleen maar met die knol bezig dat hij lekker aanspringt. Ja. Ja, dit is onbeschrijfelijk. Oh, kijk wat leuk. Nee, als de Bea lekker weggaat, dat is... Hey, en dan dit gevoel, ja, het klinkt misschien heel gek, maar als het echt zo goed voelt, dan heb je eigenlijk voor de ring al het idee van dit wordt hem. Ja, ja, dat is onbeschrijfelijk. En had je dat, want je mocht daarvoor ook al een keer voor die winnende ring rijden, had je dat toen minder? Je broer zei ook, ja, dat is tegen de zon in, met tegenwind, dat was lastiger. Jawel, dat klopt, alleen ik had het ook wel... ik zat er ook heel dichtbij. Het scheelt eigenlijk 1 millimeter, hè? Of 2 millimeter, wat is het? Maar ja, kijk, dit is net ernaast, hè? En dan denk je, dit was mijn kans of ik hoop dat er nog één komt? Ja, nou goed, het is 10 millimeter, dus je weet dat er nog één komt. Kijk, en deze, ja, ik zit eraan, maar het stond nog wel... Ik zou zeggen iets aan de waaierkant. Ja, ja ik zou eerlijk zeggen dat ik Daniel Steenbergen staat. Die maakt altijd foto's bij ons op het dorp. Die zei, ik heb een hele mooie foto van je. Ik zei, ik ben eigenlijk wel benieuwd naar die foto. Of het te wijd zit of te nauw zit. En ik heb best wel vaak dat Bea, die loopt veel op het kantje. Dat ik snel te wijd zat. En toen zag ik eigenlijk op die foto. Ik denk, ja, nu zit ik eigenlijk... Ik had hem. Maar ik zit eigenlijk een centimeter of 5 te wijd. Voor de kamp zag je die foto al? In de kamp. Op 20 millimeter. Toen dacht ik, ja, daar moet ik gewoon op letten. Ja, goed, dan gaan we heel erg in detail. Maar ja, dat is wel, dat heb ik van hem geleerd. Je hebt hem binnen. 11 jaar nadat je het beeldje won, heb je nu ook de Zeeuwse titel. En je hebt ook nog een 4e beker, dat zijn we bijna vergeten. Ja. Dat is op zich al mooi. Dat was al mooi, ja. Zeker. 14 millimeter niet gemist vandaag, dus dat is lekker. Ik dacht, ja, op een uur dacht ik van die 10 millimeter heb ik nog niet gestoken. Nou ja, dat is toch gelukt. Hoe gaan we dit vieren? Ja, we gaan vanavond er wel eentje drinken. Hè, Koen? Een pilsje. Prima. Geniet ervan, Martijn. Ik denk dat je nog om je beker moet, hè? Ja, en ik moet Jonas. Doe dat. Ga dat doen. Geniet ervan. En nogmaals, van harte gefeliciteerd. De Zeeuws kampioen ringrijden, Martijn Minderhout. Ja, die gaat ook nog om zijn beker. Is het voor ons zo langzamerhand tijd, Koen, om af te gaan ronden en nog 1 keer terug te blikken op deze dag. Het was voor het eerst dat we het Zeeuws kampioenschap in beeld konden brengen. Ja, wat jou betreft denk ik voor herhaling vatbaar? Absoluut, absoluut. Ja, een groot woord van dank aan jullie, hoe jullie het aangepakt hebben. Het werk ernaartoe, hoe je dat gebracht hebt. Heel veel positieve reacties. En de manier waarop het in beeld gebracht is, denk ik zeer professioneel. Ja, nou mooi. Ik hoop ook dat we hiermee door kunnen gaan, maar dat zal de toekomst uitwijzen. We kunnen er bijna uit, maar we kunnen ook nog 1 keer naar Mark Rijk. En die heeft ook zo'n prachtige bijdrage vandaag gehad. Want Mark, jij hebt ook nog een van de hoofdrolspelers bij je, hè? Precies, inderdaad. De nummer 3 van vandaag, Roy Pauwen. Waar toch een glimlach op zijn gezicht staat. Ja, tuurlijk. Ja, als je na zo'n dag last op de Yankee hier, dat heb je geen nut. Dus je moet gewoon blij mee zijn met of je presteert. En ja, je kan er wel ontevreden wezen, maar ja, het is toch een 3e plaats. Ja. Hoe dicht zag je erbij? Want ja, volgens mij raakte je de ring. Ja, ik dacht die 10 millimeter de tweede keer, ik denk die gaat erop. Ik denk, ja, die kon niet missen. Ja, die schiet er net weg en ja, dat is dan heel jammer. Ja, hoe sta je nou weer? Want ja, toch die glimlach. Ja, ook een beetje jaloezie richting de nummer 1 en richting Martijn Minderhout. Nee, jaloezie totaal niet, maar je moet het toch gewoon doen. En ik bedoel, hij heeft het gedaan en zelf kon je het ook gewoon doen. Maar ja, je doet het niet, dus ja, dan kan je alleen je eigen aanrekenen. Ja, gewoon wel trots. Ja, het is al wat meer dan net, maar ja, de eerste reactie is natuurlijk gewoon echt balen. Op dan volgend jaar. Ja, dan gaan we gewoon weer proberen. Maar je moet eerst altijd proberen in de hoofdbaan te komen. En dat is al een hele prestatie na een hele dag. Dus. Dankjewel, Roy Pauwen. Roy Pauwen, een sportieve, ja, ik wou bijna zeggen verliezer. Maar als je 3e bent, ben je ook nog een soort winnaar. Al voelt dat waarschijnlijk even niet zo. Ja, het is natuurlijk, hij legt het prima voor. Ja, hij kan natuurlijk niet blij zijn met zijn 3e plaats op dit moment. Als je zo dichtbij bent.
zit erop, deze uitzending. Bedankt voor je bijdrage en je analyse op dit Zeeuws kampioenschap ringrijden 2026. We hebben dus eigenlijk gewoon twee best wel verrassende winnaars. Want laten we niet vergeten dat Jordan Franke van de afdeling Biggenkerken het beeldje van Beatrix heeft gewonnen. En dus de Zeeuws kampioen 2026 Martijn Minderhout. Een prachtige winnaar van een prachtig evenement. Wij hebben er in ieder geval van genoten. Ik hoop jij thuis ook. En bedankt voor het kijken en nog een hele mooie donderdagavond.